Gaat je heel tijd op een stoel gezeten, gaat je gaan drinken, neeltjes in de deur en dan gooi je... Maar joh, echt.
Het is zaterdagavond 17 april. Dit is Heel Nederweert Quist. Welkom bij de spelshow met de allergrootste prijzen van de Nederlandse televisie. Honderden Nederweertenaren gaan de strijd met elkaar aan, op jacht naar de hoofdprijs. En u kunt thuis ook meedoen. Dit alles wordt live uitgezonden vanuit Studio 24 in het Mediahuis van Nederweert. En hier zijn ze dan, uw gastheren voor vanavond, Rick Stultjens en Paul van der Zanden. Hallo allemaal. Hey, het is niet te geloven hoeveel mensen er meedoen. Tenminste, als ik net al zag, hoeveel mensen er al ingelogd zijn om mee te doen aan de quiz. Echt geweldig. We hebben er heel erg veel zin in. Ik zie dat Rick al 3 flessen bier voor zich staan. Ja, dat is wel erg veel. We moeten nog beginnen. Sorry. Nou, het was me kwaad, Rick. Vannacht, ik dacht, god, Mickey. Heb je geneukt? Nee, dat wil ik niet zeggen. Oké. Maar het was echt, ik dacht, het zweet broek me goed. Ik dacht, ik moet me laten testen. Maar gelukkig, het was negatief. Ik dacht, de eerste stapavond in een maandje tijd, die werd me nooit over naastgeboord. Maar gelukkig negatief, dus we kunnen echt... Klasse. Ja. Ben ik blij om. Ja, dus we kunnen er een geweldige avond van maken. Ja, Rick, ik zou zeggen, zeg jij maar wat er allemaal te doen is. Ja, mensen, uiteraard komen we quizzen om de prijzen. We hebben weer 200 deelnemers. Geweldig, echt super. Maar goed, ik kan hem einde winnen uiteraard. Proost op trouwens. Proost. De nummers 1 tot en met 10 uit het totaalklassement, die winnen de prijs. We hebben in totaal trouwens 14 prijzen. Dank aan de ondernemers. Nummers 1 tot en met 10 uit het totaalklassement. Rick, sorry dat ik heel even... Ja, dat mag. Zie je aan het sporten, want kijk, Een breeder, ja. Ja. Je ziet er... Wat doen of... Nou, nee, hoeft zo niet. Misschien straks even, maar je ziet er... Ja, dankjewel. Je ziet er goed uit. Jij dan tegen. Ja, ik dacht, ik doe de lange bouw aan. Hij is een bowlingbal, hè, jonger. Ik grap maak ik altijd. Oh ja, sorry. Okay. Sorry. Sorry dat ik jullie even onderbrook, maar veel meer op. Ja, maar dank voor het compliment. Oké, ga door. Nummers 1 tot en met 10 nogmaals voor de derde keer. We quizzen in 3 blokken. 3 blokken van 40 vragen. 1 blok zijn iets meer vragen. De nummers 1 tot en met 3 van elk blok, die winnen ook een prijs. We hebben met Paul afgesproken, dubbele prijswinnaars doen we niet. Om iedereen zoveel mogelijk kans te geven. Alleen de nummers 1 van elk blok, als die ook in een totaalstand, bij de nummers 1 tot en met 10 staan, dan kunnen die 2 prijzen winnen. Dus in totaal 19 prijzen, blijven er 21 over. Die 21 prijzen die gaan we random trekken, verloten. We hebben 3 dames zitten, die gaan dat doen. Femke, Chris en Neeltje. Je kunt vanuit gaan dat het eerlijkheid. Misschien dat familie van ons wat wint, maar voor de rest gaat het redelijk eerlijk. Ja, ook leuk. En mensen natuurlijk tegen meer dan €100 per week optrekken bij de kleine mensen. Dat lijkt me gewoon ook iets. Ja, maar Giel doet het niet mee. Oh nee, dat is wel. Dat erbij. We hebben een persoon uit Nijweert. Stellen we centraal. Je kunt via de chat raaien wie dat is. Wij geven aanwijzingen. We hebben 10 aanwijzingen. Degene die met het eerste raadje wint. Dan ga ik er even bij pakken. Een fles champagne van Storms. De eerste aanwijzing. Kunnen we dat nou doen? Ja, we beginnen met de eerste aanwijzing. Oké. Toch? Door we tussendoor gaan we die aanwijzing geven. De eerste aanwijzing is Meerveldia. Kan een vrouw zijn, kan een man zijn. De eerste aanwijzing is Meerveldia. Ik heb echt geen idee wie me dit is trouwens. Ja, dat weet je wel. Dat hebben we al besproken. Oké, ja, dan weet ik het wel. Oké, dat is jammer. Je kunt je ook foto's doorsturen. Ja, zo'n idee, zeker. Zeker weten, ja. Dat klopt, Dirk Pellemans. Ben je zo wit? Echt? Dank je. Zo'n idee is trouwens ook een prijs gesponsord. Kijk, je foto's doorsturen. Ik zal even mijn 06-nummer op de chat zetten. Trouwens, Dirk Pellemans, dat je nog vandaag toch een corona
kroegentocht van gemaakt. Ik vind het knap dat je het ook als zo attent zit om meteen de eerste reactie te sturen. Ik ben bang dat er nog meer volgen. Je mag foto's doorsturen naar mijn telefoon. 06-nummer staat op het scherm. Vrouw over neer te hebben. Ik ben gelukkig getrouwd. Die foto's die gaan wij gebruiken in de quiz. En die komen achter ons op het scherm te staan. De leukste foto's. Harald doet die selecteren. Ik stuur ze door naar Harald en Harald doet ze dan Rick is in ieder geval gelukkig getrouwd. Ja, jij niet? Ja, ik Ik zeker. wou net Maar... zeggen. Ik wou net zeggen. Oh, mijn vrouw niet wil je zeggen. Dus stuur de leukste foto's door. Wie dat je in quizzen zit, je allemaal. Ja. Schoon vrouw, die mag ook. Harald, klaar om te beginnen, denk je? Of wachten we nog even? Hoeveel deelnemers hebben we nog staan? Kun je dat zien? Je moet de eerste pin nog zeggen. Ja. Moet de pin nog zeggen. Dankjewel, Harald. En de eerste vraag keur ik nog. Juist. Ja, De moet je gamepin even uitleggen is- hoe het werkt. Uiteraard. De gamepin is 279 1994. Je ziet hem nou in beeld verschijnen. Dus we wachten even rustig. Dan kun je misschien nog even uitleggen hoe het gaat werken of niet. Dat moet je doen. Moeilijk hè? Je krijgt eigenlijk, ja, dat is wel moeilijk. Je krijgt eigenlijk een vraag. Er zijn 4 antwoorden mogelijk. Op het telefoon kun je dus aantoetsen het goede antwoord. Tenminste, dat moet je in ieder geval proberen om het goede antwoord in te toetsen. En dan zie je dus, over de vraag zie je klaar. Dan kun je ook niet meer veranderen. Het zijn 3 delen Ja. vraag. Ja, het zijn, de quiz is inderdaad ongeverdeeld in 3 delen. 3 keer 40 vragen. Ja, 2 keer Ongeveer, 40 ja. en die ondernemers zijn meer Ja. vragen. Ja. Dus 2 categorieën en 1 ondernemerscategorie. Dus van iedereen ook de dus schone prijzen. Allemaal heet, of het is beschikbaar heb ik gesteld. Moet ik wel even onderbreken. Ik kreeg net een appje binnen, een belangrijk appje. Mark van Berlo, VBA Schilderwerken, geeft je ook nog wel een eimer tekst cadeau als prijs. Dus dat is wel tof, toch? Dat is netjes. Dankjewel, zeker. Mark. Ja, Geweldig. dankjewel. Moet ik wel opletten dat het geen frietvet is natuurlijk. Ja, zo gaan we doen. Hè, de deelnemers gaan nu inderdaad heel hard. We hebben er al, ik zie er nou, dat gaat wel royaal boven de 100. Dus nu kan iedereen zich ook inloggen. We gaan dadelijk beginnen met een voorbeeldvraag. Ja, Rick, wil jij de voorbeeldvraag doen? Ja, zullen we nog heel even wachten met, op de mensen? Dan ga ik de gamepin opnemen. 279 1994. Wacht even nog 1 minuutje en dan gaan we de voorbeeldvraag doen. Leuk dat we al zoveel foto's doorgestuurd kregen. Ik kon ze meteen doorsturen naar Harald. Iedereen is enthousiast. Het was ook erg leuk vandaag met het ophalen van de pakketten. Was hoe iedereen erin meeleeft, hoe iedereen toch om iets te kunnen doen in deze tijd. Ja, dus leuk dat jullie allemaal meedoen. Paul, ik kreeg een appje van Monique Ketelaars. Dat is Ja. die vrouw van Martijn Vestjes. Die heeft trouwens echt geweldige keukens. Daar heb je keuken ook van, toch? Ja. Ja. Martijn, Zeker. echt prachtige keukens. Wil je een keuken beschikbaar stellen? Dat weet ik niet. Dat is wel heel veel geld natuurlijk, hè? Waarom? Nou ja, Oké, ik dacht ja. keukenbrugje was 40 duizend, joh. Huh? Ja, er zat ook geen frietvet bij. Monique, vreugde of dat je af en toe een woordje in het ABN wilt kallen, want die versteert geen plat. Gewoon af en toe zit ze. Dan kan ik ook een beetje... Nou, dat is in ieder geval prettig. Dan weet je, als we het over Monique hebben, weet je niet dat het over u gaat, toch? Door eigenlijk. Ja. Ben je flink, Monique, trouwens, of niet? Ja, heel Ja. nette vrouw. Ja. Zeker. Monique? Nou, nog 30 seconden en dan gaan we met de voorbeeldvraag beginnen. We zin in, ja? Ja, ik ben heel benieuwd. Rick heeft de meeste ere wie ere toekomst. Rick heeft de meeste vragen samengesteld. Ik wil dus wel, ik heb het niveau gezien, dan heeft ze wel allemaal opgezocht. Want het is, we hebben samen in dezelfde opleiding gevolgd, de toerisme en recreatie. Ik ben 4 jaar eerder, 4 jaar later ingestroomd en ik was eerder klaar. Dus daar ben je wel, ja, dat ze toch de meeste vragen wel opgezocht wat hebben. Moet je ook even zeggen misschien dat haar eigen vrouw en haar zwager eerst hebben verzorgd? Ja, dan gaan we een goede dag nog even. Oh, dat moet je dadelijk doen, Ja. oké.
Harald, ik kijk even terug. Als we de veelbeeldvraag gaan doen, kunnen mensen dan ook altijd nog gewoon inloggen met de gamepin? Ja, prima. En dan gaan we alvast beginnen met de veelbeeldvraag. Wacht heel even, Harald, alsjeblieft. Het is een hele moeilijke vraag, een heel beladen vraag ook. Er is wel wat gebeurd de afgelopen week. En dit was toch, ja, moet het corona gebeuren, was dit toch, ja, de belangrijkste gebeurtenis. En ja, ik heb er echt mee gezeten. Ik heb er. Ja, dat verwacht je niet. Nee, echt niet. Het is, is een voorbeeldvraag. Je kunt nog geen punten scoren, maar misschien leg je dat wel net te gevaarlijk voor punten voor te krijgen. Ja, Harald, je mocht je doorzetten. Door welke club werd Ajax donderdag kansloos uitgeschakeld in de Europa League? Was je kansloos, ja? Ja, redelijk kansloos. Was dat door Feyenoord? Was dat door Tottenham Hotspur? Was dat door PSV? Of door AS Roma? Dat is een voorbeeldvraag, dus je kunt nog geen punten krijgen, maar ja, dat is ook, ik denk te moeilijk voor de meesten. Dus ja, we gaan dadelijk... Echte vraag. Ja, echte vraag. Ja. Oh, wat leuk, we kregen echt wel foto's binnen, dat is echt tof. Ziet het Ajax, man. Ik ga even wachten als ze er ook op zo winnen, niet? Ja, ik was er wel bang voor een beetje. Ja, bang voor? Zijn je niet zo'n Ajax-fan? Nee, niet zo. Nee. Oké. Nee. En dan heb je van Dennis Weijen dat voor het vogelhuisje giert. Ja, toch een dikke prijs, niet? Ja. We zijn het de vogelliefhebber was. Ik wist wel dat er een vogel ligt. Eigenlijk, ja, dat klopt. Dat klopt. Nou, leuke foto. Dat is de hond van Jeroen van der Wallen. Daar heb ik een kusje gegeven, toen heb ik een kusje teruggegeven. Wel tof dat Jeroen nou meedoet trouwens, hè? Ja. Je moet niet boksen. Ja, we hebben verschillende naakt, uit neer. Ja, natuurlijk mensen uit Ospel. Ja, oké, dat kunnen we uiteraard weer in Weert. In Duitsland. Tellen. Uit het Duitse Deentje doen ook verschillende mensen mee. Ja. En nog meer uit de boetecategorie? Uit Weert ook nog een aantal mensen natuurlijk. Ja. Ik moet even zeggen dat die eerste vraag niet ingevuld is. Zeg het Pap? Ja, voor misschien de mensen stongers. De voorbeeldvraag hoeven je niet in te vullen. Ik snap dat jullie het keer willen proberen, maar de eerste vraag telt je niet mee, hoef je ook niet in te vullen, krijg je ook geen punten voor. Ah, kijk eens, ik zie hier een schoon foto waar iedereen corona-proof dat ze één persoon op bezoek kregen, dus dat is ook heel erg belangrijk. Harald, ik kan nog een vraag stellen. Ik kreeg van verschillende mensen appjes binnen. Met dit schermpje. Dat klopt. Dat komt zo, hè? Ja. We zijn nog niet begonnen. Oké. Ik zal zeggen, ik kom zo. Kijk eens, in Marieke hebben we niet toch? Tjie, dat is een flinke Freddy. Oh, man. Weet gelijk. Tuurlijk. Quiz is nog niet begonnen. Ja. Kijk toch. Hm. Corona-proof. Dat is niet te geloven. corona-proof, Ongelooflijk. Dat is, ja. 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 Kijk eens, we zitten met z'n 1,5 meter door Dat elkaar. bedoel ik. Maar ja, ook als er geen corona is, ben ik hier 1,5 meter weg vandaan natuurlijk. Ja? Dus dat, Sting je? nee. Gelukkig. Te gespierd. Dankjewel. Dat meen jij nog echt, hè? Ja, zeker. Had ik hem nu een foto binnen van mijn nichtje met een Ajax-shirt aan. Zou je dat toch door willen sturen? Komt zo dadelijk wel. Matthijs, kan er nou mee zinnig? Kijk. Matthijs, Marloes zit straks de bieren gehaald. Ze vonden het wat weinig. Serieus? Ja. Oké. Ja, dus ik denk dat we om, hoe laat begint de quiz? 8 uur. Dat zullen we 8:30 de flessen bier wel op hebben, denk ik. Dat, ja. Ah, sorry Daphne, inderdaad. En Hees doen jullie ook mee. Samen met de ouders. Ja, dus Nino deed niet mee. Dus heel veel succes. Ook het biertje van jullie papa was de mannenliefde. Dus die is echt die is super lekker. Leuk die foto's allemaal mensen. Blijven doorsturen. Over 1 minuut gaan we beginnen met de quiz. Ja. Zie, die hele 2 flessen wien Ja. op. Ongelooflijk. Wat een foto van echt, Pauli, sturen ze nou door. Oh, kijk eens, we zitten al op ruim 150 deelnemers. Kijk eens, wat een leuke foto. Dus in de glazen ook al bijna leeg. Mag de code nog een keer? Ja, natuurlijk. De code is, ik zal het nou in het ABN doen. 2791994.
Dat is de code voor de pin. Dus heel veel succes iedereen. Kijk eens ook een schoon foto. Kijk eens wat leef. Femke, kusjes terug. Die Simone die net een beeldje was trouwens, van veel Unique, die had ook een geweldige prijs ter beschikking gesteld. Ja. Komen daar ook nog op terug, maar echt tof. Mooi. Jazeker. Stijn van Haperen. Ja. Een halve minuut mensen en dan gaan we beginnen. Cyril met zijn biertjes. Nu kan Cyril zijn eigen tempo aanhouden met drinken. Normaal bij de vorige, bij de vastenavond moest hij inderdaad wachten totdat een pilsje ging proeven. Nu kan hij zijn eigen tempo aanhouden, maar hij wil grote potten, half liter is beheren. Dus dat laat hem smaken, Cyril. Tim, bedankt voor de foto. We zetten hem nog bij. Pak hem bij, hallo. Doe maar een kans maken om te winnen, denk je, met Falco? Als we mensen toch? Nee? Ja, dan hoop ik dat de dames er wel bij zijn, ja. Toch? Ja. Even kijken. Oh. Ik kreeg een appje van Patrick Snijders van Cafetaria Dinch. Dat hoor ik uit Dinch. Ik zet hem meteen even bij. 2 kaartjes sponsord voor de Happen en Snappen dag in Dinch. 2 kaartjes. Extra prijzen mensen. Dadelijk het iedereen prijs. Als het zo doorgaat. Ja. Leuk. Kijk eens, stand dit even is doorgestuurd. Ik weet niet meer, dat is... Ja. Wij gaan beginnen. Ja. Harold. Je kunt het einde door, of dat je de foto nog even door wil sturen. Dat kunt van Neeltje. Dus als Paul hier blij mee zijn, dan moet je wel even laten zien als dat je wilt. Heb je hem gezien, Harold? Ja. Kom maar, beginnen. Nee, juist. Dat zijn toch weer mooie kindjes, Paul, of niet? Huh? Ik heb geen idee wie het zit. Geen idee wie het zit. We gaan beginnen met de quiz. Okay, ja. Nou. Begint jij met ronde 1? Ja, is goed. Op start. Excuus, Harold. We gaan beginnen, mensen. Wat is de nationale bloem van Japan? De kersenbloesem, de jasmijn, de magnolia of de viburnum? Hoe zou je het laten? Viburnum. Oké. Het thema, dankjewel Neeltje, het thema is algemene kennis. Was ik vergeten. Kijk eens, dat hij er toch honger en veer goed. Ja, knap. Ja, och, ja. Klasse dochters, klasse. Sophie en Tessa, geweldig bezig. Welke van de volgende rijken had geen geschreven taal? De Inca, Azteeks, Egyptisch Rijk of het Romeinse Rijk? Ben je hem? Ik denk dat ik wel weet, ja. Ja. De volgende vraag. Wat gebeurde er op 20 juli 1969? Apollo 11 landde op de maan. Ajax won de Europa Cup. Koning Willem-Alexander werd geboren. Of in Amerika werd president Reagan beëdigd. Excuus. Ja, het zal allemaal wel rond je periode gebeurd zijn, toch? Ajax liep niet sterk, maar... Toch? Ja. Feyenoord was de eerste club die nog opgewonnen.
in 1970. De Apollo landde op de maan. De meeste mensen hebben hem gehoord. Welke bekende persoon gaat er binnenkort een tocht lopen voor Villa Pardoes? Frans Bauer, Ruud Gullit, DJ Joos of Linda de Mol? Ja, DJ Joos is weer bezig met de Serious Request. Dat gaat dit jaar weer toch even goed door. Toch altijd knap hoe de... Ja, zeker weten, zeker weten. Al vele jaren dat doet, dat is echt super. Het was uiteraard Ja. DJ Joos. Ja, Was veel aan de mensen DJ toch Joos, fout. ja. Ja. Peter en Lieke. Van een kop. Oh, de veldropjes ook, hè? Ja, Quiz ook al, altijd, het zijn slim mensen. Of snelle internet. Dat kan ook. Maar ik denk dat slim zin. Welk product werd gepromoot met de zin, stom hè, ik vind het gewoon lekker. Chips, drop, pindakaas of ijs. Ik zal maar even overnemen. Ja, dankjewel. Ik kreeg een fotootje binnen weer. Voor de allerjongsten zal het misschien nog, zullen het niet meer weten. Neeltje, weet je het? En dat weet ik niet, ik denk het wel. Of vrij jong, hè, toch? Zeker. Kijk, binnen iedereen goed. Ja. Nou, op in de Rijn. Je zou je maar 37 eten moeten geven, Rek. Dat is ook, Daar liggen, toch? daar jou liggen. Peter en Likke. Ja, Glenn Donker, zo je ook. Welk dier zwemt achteruit? De walvis, de garnaal, de walrus of de zwaardvis? Dus welk dier achteruit zwemt. Dat is moeilijk. Je weet hem toch? Ik heb Nee, hem ik ook toch weet gezien. hem echt niet. Nee? Ik zou het niet weten. Ja, de meesten hebben hem gehoord. De garnaal. Ja. Peter en Likke. Hoeveel zijden heeft een parallelogram? 4, 6, 8 of 5? Is dat een parallelogram, Paul, of niet? Ik dacht het niet eigenlijk. Nee? Maar, wel? Nee. Dus dat is, ja. Wel is het lachen op. Denk je? Dat denk ik wel, ja. Of mij, dat kan ook. Ja. Ja. Kijk, 4 zijdes. niet heel veel mensen hebben hem gehoord. Nee. Zo, ja, oeh, boem. Hok 1. Zit bovenaan. De volgende. Welke stad zie je hier? Praag, Budapest, Wenen of Sofia? Zou je de dokter toch, Sofia? Nee. Dat is een peertekindje, Paul. Oh, Kom op, sorry. man. Sofiaatje. Pak mijn Boedapest. Ongelooflijk. Oké. Wanneer is hij jorig? Welke datum? 11 juli. Wat? 11 april. Oké, gelukkig. Pas geweest. Dat is zeker pas geweest. Ik ging je zaad nog, weet het nog? Noorderovenklok. Maar ik weet dat maar niet. Frans zit bovenaan. Ken je Frans? Ik weet even niet welke deze Frans is. Ik weet het ook. Nee, ik weet het niet meer. Wat is de sterkste spier van het menselijk lichaam? Misschien even de antwoorden voorlezen. Het hart, de sluitspier, de bovenbeenspier of de tong? Wacht even tot de meeste mensen antwoord hebben gegeven. Hand? Neeltje is er heel blij mee. Oké. Dan weet je het antwoord al, denk ik, of niet? Juist, de tong. Oh. Ja. Knap dat je dat ook weet. Dankjewel. Dankjewel.
Nicky Moe, dat is Monique Ketelaar, kijk eens. Had je dat verwacht dat hij zo hoog zou staan? Nee. Echt niet, hè? Nee. Zo. Nee, dat had ik echt niet verwacht. Is dat meteen wel met een heel slim vrouw is getrouwd, Ja, joh? ja, dat- Ongelooflijk. Nee, dat had ik echt niet verwacht. Oh. Vraag 10. Wat is de eerste toets op de tweede rij aan de linkerkant van je toetsenbord? Na caps lock. Wat kun je dat zien? Q, W, A of Z? Dit is trouwens ook nog hoe sneller je het voor je antwoord heeft, hoe meer punten dat je krijgt. Dat hebben we volgens mij nog niet Hebben we niet vandaag, gezegd, dat hè. klopt. Dus hoe sneller dat je het antwoord geeft, dus ja, tuurlijk kun je nog de toetsenbord er snel bij pakken en kijken wat zit je, want dan krijg je niet veel punten omdat je dan de nodige tijd verloren hebt. Dus hoe sneller, hoe meer punten. Ja, meestal je wel het goede antwoord. Ik ben benieuwd. Dit was de eerste categorie. Even kijken. Zeg het maar. Weet ik ook niet zo win dat is. Paul, de volgende ronde is terug. Ik zal drukken. Ga ik het je vragen Ja. oplezen. De tweede categorie is sport. Wie was de eerste sporter die miljonair werd met zijn sport? Was dat Michael Jordan, Lionel Messi, Tiger Woods of Roger Federer? Ik denk dat ze er inmiddels alle vier wel zijn. Miljardair, denk je? Ah, dat weet ik niet. Nee. Ja, ik denk het wel. Nee. Ik weet het niet. Nee. Tiger Woods was het goede antwoord. Hij de meeste wel gehoord, inderdaad. Ja. Zeg je hier over sport, valt Monique Ketelaars weer weg, hè? Ja. Logisch. Hoe heet de finale wedstrijd van de NFL? American Football. Is het de Super Bowl, de Stanley Cup, de Major Cup of de CP Cup? Kijk je dat wel eens, American voetbal? Nee, niet helemaal mijn favoriet sport. Als ik het zo zie, dan kunnen ze met Feyenoord ook beter zo het veld op komen, toch? Of niet? Is dat het? Ja, denk ik dat ze dan iets meer kans maken. Als ze zo het veld op komen, ze Ja. naam op. Je hebt briefje sport met Feyenoord. Nou. Hm. Maar leuk. Wij zijn wel gehoord. Kevin, hoi. Hoi, hoi. Super Bowl, nou heb je nu iedereen gehoord. Ja. Weinig verandering in de totaalstand. In welk Europees voetbalstadion passen de meeste toeschouwers? Is dat Camp Nou, San Siro, Ibrox Park of de Kuip? Wat denk je? Ik kuip niet meer aan of niet? Nee, dat denk ik niet. Nee? Nee. En dan zitten er sowieso niet tenminste. Dat is, ja. Dus ik ben, ja, ik twijfel tussen de twee. Ja. Vet. Zet zult zich wat te drinken laten voor alsjeblieft. Een donker biertje voor Paul en een groen biertje voor mij. Dankjewel. Ja, Camp Nou, ja. meestal goed, hè? Ja, royaal meester. Oh, Vuskus. In welke sport blonk Bettine Vriesekop uit? Bettine Vriesekop was dat op een wielrenster, of tafeltennis, judoka of in het voetbal? Oh, je vroeger een knappe vrouw, hè? Weet ik nog. Eigenlijk, ja. En nou? Nou moet ik zo ook wel zeggen. Ja. Ja. Meestal goed, hè? Tafeltennis, ja, zeker. Ja. Pingpong, hè? Heb je meegedaan met het Nederwereldkampioenschap pingpongen Brugge? Weet je dat nog? Nee, ik ga je altijd weinig kans. Ik weet, Wido was altijd erg goed. Ja. Nee, ik heb. Nee. Nee? Hij is wel een toffeltennis. Kom maar, Chris. Dat is geen Toffeltennis, beeld. Dat is, toffel, dus dat. nee, dat is geen beeld, Chris. Dat is de... Hm. Gewoon het scherm zit op. Dankjewel, Chris. Nog even door. Dankjewel, Chris. De volgende vraag. Welke kleur band komt na de groene band bij het judo? Is dat de rode band, de gele band, de bruine band
of de blauwe wand? Houd je hem zo tegen als er een kleur staat in een andere achtergrond. Zelfs met vuurlichten. Dus de rode wand, de gele wand, de bruine wand of de blauwe wand. Dat was een moeilijke vraag, had ik al verwacht. Frankrijk is in stand? Ja, JR. Ik weet zo niet wie het is, maar... Ik denk JR. Denk je niet? Ja, Ik denk het wel. Dallas was het toch, hè? Juist. De volgende, Paul. Welke kleur trui draagt de leider in de Vuelta? De speelrennen zal ik al een kleine hint geven. Is dat de rode trui, de blauwe trui, de gele trui of de groene trui? Geweldige renner trouwens, Roglic, Dus elke grote ronde heeft een andere kleur voor de leiderstrui. En de Vuelta, de ronde van Spanje, weet je dat welke kleur is dat dan? En dat is de kleurhaar van Rick, inderdaad. Dat is de rode trui. Ja, de rode trui. Een koppertje. Leon van Eyck. Is 4 keer in de prijzen gevallen volgens mij. Vaste klant van ik? Regelmatig. Oh, ik kan niet over klanten, sorry. Wie was geen coach van het Duitse voetbalelftal? Was dat Erik Riebeck, Jurgen Klinsmann, Ottmar Hitzfeld of Frans Beckenbauer? Het Duitse team doet het iets minder goed op het moment. Wim is daar geen coach van geweest. Het was Ottmar Hitzfeld. Dus de vraag waar de meeste verspreiding is tot nu toe. Is dat ook? Kijk eens. Helmi Trui, Ja, met sport. Lize. Ja. Schijf heet 15. Gooi antwoorden maar rij. Zo. Jo, schijven. Ja. Zo. Ja. Netjes. Zitten de eerste vraag toch lekker te slapen dan. Maar nu is het toch echt goed een opkomst. Joy Sun. Waarom kon Sebastian Haller niet meespelen met Ajax tegen AS Roma? Zijn vrouw moest bevallen. Hij was niet ingeschreven door Ajax voor de Europa League. Hij was geschorst. Hij kwam te laat voor de teambespreking. Het zal toch niet zo zijn dat een, zoals ze zeggen, echte topclub als Ajax, dat hij meer Zijn vrouw inschreven. moest bevallen worden. Nee, dat hij Oh, meer inschreven, dat sorry. kan toch niet? Dat kan echt niet. Nee. Ik moet me nooit naar het goede antwoord. Ja, Ik denk dat hij geschorst was of zo. dat moet je niet zeggen. Ja, iedereen moet zijn eigen Ja, keuze oké. maken, ja. Ah, Was hij echt niet was ingeschreven, dat is toch niet te ja. geloven? Nee, dat is... Oh, wat een fout van Ajax. Uitgeschakeld trouwens, of niet? Ja. Ja. Wacht maar. Weer een kampioeneeltje, dat klopt. Dat heb ze gelegen. Onder muziek. Ja? Neem maar uit. Wie is momenteel kledingsponsor van PSV? Is dat Adidas, Nike, Puma of de Rainport Eindhoven? Kun je de wedstrijd herinneren, Paul, dit nog een beeldjes? CC Bastia, Ah, een UEFA Davis. Cupje, ja. Renault. En 0. Oké. Goeie antwoord was Puma. Kijk, een appje van Thijs Doeven, die vroeg dat Feyenoord wel ingeschreven was voor de Europa Cup. Ja, Thijs, ik moet zeggen, ze waren wel ingeschreven, maar het was een dramacampagne. Maar goed, dat weet je natuurlijk, denk ik. Ik heb wel, zei je wel een topclub als Wolfsberger. Wolfsberger AC uit Oostenrijk. Oh, maar schatje nooit, hè? Nee, dat klopt. Ja, Kijk, Leon van Eyck. heel netjes. Waar worden de Olympische Zomerspelen van 2024 gehouden? Is dat in Los Angeles, Sao Paulo, Parijs of Tokio?
Knip het uit. Goeie antwoord Kijk. was Parijs. Goed, dit was het einde van de tweede categorie. Dan gaan we naar de derde categorie. En u bent de kop was het dierenrijk. Kijken naar de stand. Joost, nummer 4. Alweer een winnaar! Oh, geen lijn nummer 5 benoemd. Hoeveel poten heeft een kreeft? 4, 6, 8 of 10? Ben je het? Ja, je regelmatig toch? Dus je zult je moeten weten. Nee, eigenlijk niet zo dik. Nee? Nee. Neeltje dan. Als je geen vis hebt, dan eet je het niet. Hè? Dan eet ik het niet. Nee. Gooi je antwoord. 8 poten. De visjes stond bovenaan. Ja, die wisselen elkaar veel af, Ja. toch? Ja. En Jonkers en Zegveld. Ik heb de top 4 binnen. Welk zoogdier kan vliegen? De pelikaan, de vleermuis, de bidsprinkhaan of de pinguïn? Dat is moeilijk, hè? Ja, ik heb hem opgezocht, dus ik weet het, maar het is Oh, wel een ja. moeilijke brok, denk ik. Ja. Ja. Een vraag is niet moeilijk. Eigenlijk. Ja. De vleermuis, hebben we toch de meeste gehoord? Ja, allemaal gehoord van de top 4. De volgende vraag. Welk dier is niet monogaam? Oh, is dat de zwaan? Is dat Paul van der Zanden? Is dat de albatros of is dat de dolfijn? Ja, en ook de vraag, zeg je monogaam, Paul? Tuurlijk ben ik goed gaan. Netjes. Ja. Netjes. Volg mijn secret. Hè? Ja, inderdaad. Dus het seksleven is ook in orde. Sowieso. Netjes. Ja. Is ook een paar jaar trouwtje. Maar een jong vrouw, hè, dat scheelt je. Hè? Dat scheelt Ja, dat heel doe je veel. goed. Ja. Kijk, de dolfijn. Een paar van de zanden hebben er toch een paar ingepuncht. Zong Renelis. Kun je top 4 binnengeslopen. Met welk dier wordt geëxperimenteerd om menselijke organen te kweken? Het varken, de aap, de kalkoen of de koningscobra? Ja, sommige mensen begrijpen zo dat je elk diersoort wel kan het weer toch ook niet. Ja. Er zal wel redelijk wat verschillen zitten, denk ik. Dat denk ik ook. Oh nee, toch Ja, de meeste hebben we goed. het werkje. Tek herkenbaar natuurlijk. Een puntje er binnen. Ongeveer hetzelfde. Nou, welk huisdier is een type locomotief genoemd? Is het de kattenkop, de parkietenkop, de caviakop of de hondenkop? Ja, dan moet je wel een beetje verstand hebben, locomotief, hè? Ben je? Ik denk het wel. Had je hem goed? Kijk, tenminste, ja, dan ga je hem ook op het gaatje. Ja? Of had je dit totaal Ik weinig? heb deze gemaakt, heb ik opgezocht. Oké. Ga ik geen idee nemen. Wat wordt er ook wel met bakkensnoeten bedoeld? Zijn het donuts, coteletten, vrouwelijke borsten of drumsticks? Hagesnoten. Ik kan me herinneren dat er een... de Jackie Jansen het er wel eens lekker over gaatje heeft. Ben jij nog wel een rang aan je leven of niet? Ja, ik weet het antwoord niet. Hm. Ja, dat is ook hagesnoten. Dat ik eigenlijk geen idee ga je wat doen. Nee? Nee. Precies. Ja. Vrouwelijke borsten. Ja, ja. hongerpersonen precies goed. Ja. Ja, dat is... ja.
Zeg het maar. Welke dieren zijn een topattractie van het eiland Gibraltar? Zijn het de muilezels, de pelikanen, de apen of de wasberen? Small peninsula with an epic profile that lies at the south of Spain. Just a 3-hour flight from London, it is a tiny slice of the British Empire with a heroic colonial history and 300 days of sunshine. Het zijn de apen. De volgende. Waarmee proeven vlinders? Harold? Met een... Het zijn de poten. De mij sta je de voelsprieten. Er moet wat verschil zijn. Nou ja, Leo van Eyck hem opzetten. Maar de vurskes die doen het goed. Misschien kijken we de vuursprong. Netjes, dat is 1600 punten vuursprong. Netjes hoor. Hoe heet de jongste hond van de kleine winsteigenaar Pauw van der Zanden en uiteraard ook Neeltje Vaas? Was een leuke vakantie samen, Pauw, toch? Ja, Samen, wel, denk ik. wij zijn op bezoek gekomen. Verwacht niet zo. Was het Storm, Soof, Ties of Mozart? Het zijn allemaal honden die ooit in bezit hebben gehad, joh. Je ziet op de foto zie je een hond en de rode hond zie je erboven. Dus we moeten even kijken welke dame. Het gaat op de kleinste. Welke hond hoort je het meeste? Het is wel een... hebben ze wel lang de tijd voor dit Ja. te beantwoorden. 8 seconden extra. Ja, dat was een vakantie op Texel. Dat is leuk, hè? Ja, toen zijn jullie op bezoek gekomen. Ik kreeg een appje binnen. We hadden een kuthond. Een mooie rode van de app komt. Begint met een G? Ja. Ik bel hem als het is niet Biem. Biem stond wel op de foto trouwens, dat klopt. Hij heeft goed gezien, Dirk. Miepje, kom binnen. De hoebies komen binnen. Hij heeft Ja. goede antwoord gegeven. Dat was Soof natuurlijk. Ja, ja. Dat weet je iedereen. Ja. In welk land is de koe het heilige dier? In India, in Sri Lanka, in Nederland of Bangladesh? Ik vond die foto wel humor, Paul, die ik heb gezet. Ik vond je ook of zei van slechte grap. Ja, dat is een dikke grap. Dankjewel. Ja, zeker. Hoe verzin je dit, toch? Hij wil de meeste goed. De meeste goed. Ja. Kunnen we nooit weer in Sri Lanka dan? Ken je? Ik denk, ja, ik weet het niet. Nee. Monique? Moet ik het laten zingen? denk ik Ja? wel, Echt denk serieus? het wel, ja. Martijn Vestjes zal toch wel hebben gezegd, ja, dus India, ja. toch? Ja. Martijn is toch de slimme, toch? Dan de volgende ronde. Gaat over de Nederweerter ondernemers. Het zijn 31 vragen. Dus na 15 vragen nemen we een kleine pauze. Na de pauze gaan we verder. Het duurt wel nog allemaal bij deel 1. Dus dat is weer een mini pauze. En met de ondernemerscategorie is met allemaal filmpjes. Dan we heel even rust nemen tussendoor. Peter en ik komen weer binnen. Welk product is niet te vinden bij kolenpluim en meel? Is het de wenskaarten, is het koffie, zijn het boeken of werd alles verkocht bij kolenpluim? Mooie winkel en het leuke meel. Grote winkel ook. Grootje eens kijken. Kijk. Alles wordt verkocht bij kolenpluim en meel. Harder kijk ik even aan.
Goeiedag. Wij zijn hier. Ja, maakt niet uit, we hebben de tijd. Hallo. Dadelijk komen de filmpjes van de ondernemers. We zijn heel even aan het kijken hoe ze dadelijk op het scherm achter ons komen. Dat gaat zo goed komen. De eerste vraag hebben we al gehad. Dat was inderdaad dat alles werd verkocht bij Kolenpluim. En dadelijk komen we naar de tweede ondernemer hier. Ja. Ja. We pakken nu heel even onze pauze. Dit zullen we iets later doen, maar hebben een klein technisch mankementje. En dat gaat uiteraard zo helemaal goed komen. Hallo. Hallo. Ik ben Martin Code van Kolenpluim. Ja, toch? Ja. Zit het stil, Harold? Dat jullie als het lachen zien. Ja. Rustig aan. Kolenpluim? Oké. Dan gaan we gewoon weer verder. De filmpjes zijn in orde. We draaien nog één keer het filmpje af van Kolenpluim. Antwoorden zijn al gegeven. Neeltje bedankt, Jaje. Hallo. Hallo. Ik ben Martin Code van Kolenpluim in Meijel. Alles voor kantoor en thuis. Rick heeft mij gevraagd voor een leuke vraag te formuleren. Nou, bij deze. Welke product en productgroepen verkopen wij niet? Wenskaarten, boeken, huishoudelijke artikelen, kantoorartikelen, speelgoed of koffie. Nou, ik zie u graag bij ons in de winkel. Tot ziens. Door maar toe. Dan heb je nu het filmpje en daarna de vraag van de volgende ondernemer. Ik ga jullie een vraag stellen over de drankenwereld en dat heeft betrekking op ons assortiment. Welke drank bij het assortiment van Storms is het hoogst geprijsd? Is dat een port, een cognac, een champagne of een rode wijn uit de Bordeaux? De vraag is, wat is de duurste drank bij Storms? Is dat de port, de cognac, de rode wijn uit de Bordeaux of de champagne?
Je drinkt het alweer niet, hè? Ja, champagne vind ik wel lekker, maar de rest niet. Nee. Jij wel? Goeie antwoord is de port. Oeh, weet ik mensen gehoord. Het volgende filmpje. Zonger Nelis. Wouter, plek 4. Wouter en Sigrid. Knap. Goeie dag, wij zijn hier bij Brinkmans Optiek en mijn vraag is, wanneer is Jan Brinkmans begonnen met de winkel? Succes! De vraag, wanneer is Jan Brinkmans begonnen met de winkel? 1966, 1970, 1974 of 1978? En als je de antwoorden niet goed ziet, dan moet je daar schoon naar toe gaan. Toch? Zeker. Ik heb geen idee, waar je misschien mee geboren? Oh, was je wel net geboren? Sorry. De goede antwoord is van 1966. Wouter stijgt. Hoi, ik ben Hans van der Boom van Locht Financieel Advies. Rick heeft gevraagd me een vraag te stellen over het bedrijf wat ik heb. En dat is voor de Nederweerter Quiz. Nou, de vraag die ik heb, dat is ook mijn werk. Ik probeer dat de ondernemers of de klanten van mij zo min mogelijk belasting betalen. Dus de vraag gaat daarover. Wat is het hoogste belastingtarief wat je over het inkomen betaalt in 2021? Dus het hoogste belastingtarief. Antwoord A, 48%. Antwoord B, 52%. Antwoord C, 49,5%. Antwoord D, 51,5%. Veel succes! De vraag van Hans. Lok Financieel Advies. Wat is het hoogste belastingtarief in 2021? Is dat 48%, 52%, 49,5% of 51,5%? De Hans heb ik denk ik gerend voor de halve marathons. En Hans, ik vroeg hem altijd, Hans, heb je slakkensoep gegeten of zo? Want toen was ik al een kwartier door en toen kwam Hans nog aanzetten. Dat was, Ik kan me niet voorstellen, je hebt een Hans wat geworden. ja, was echt dramatisch. Serieus? Ja. Ja, dat is... Ik kan me niet voorstellen, nogmaals, maar... Hans is zeggen een sportbilly en Geer, ja, laten we eerlijk zijn, Pelg is iets niet... ja, dus we moeten toch wat zeggen, of niet? Ja, ik vind het even knap van u. Mocht het echt zo zijn. Antwoord is trouwens 49,5%. Hans, dankjewel voor bijdrage. Ik vind dat je een goed bedrijf hebt. Fijne vriendjes. Dus chapeau. Even kijken. Oh, Joost. Joost op nummer 1. Had je het verwacht? Of zal Brechtje die antwoorden geven? Ja, dat zal wel dat natuurlijk. denk ik wel, ja. En twee dochters die zullen ook mee, Ik denk mee dat doen. Joost Ja. inmiddels aan het slopen is naar Ja, de dat zit er dik biertjes in. Dat zit er dik ja. in. Dat zit er dik in. De volgende. Goedemiddag, we zijn momenteel bij Tinnemans Automaterialen. Ook een gulle geven voor onze quiz. Met verschillende prijsjes gesponsord. De vraag hierover is: in welk jaar verkocht Tinnemans zijn eerste autofilter op de toen nog Rokkenstraat in Nederweert, de Butschop? De vraag: welk jaar verkocht Tinnemans de eerste autofilter? 1973, 1983, 1993, dat weet je fijn kampioen trouwens, of in 2003. Tinnemans heeft echt trouwens 4 prijzen gesponsord, 4 wekkerradio's, mini friteuzen, echt geweldig. Wat bezorgd te weer. Ja. Toch? Weet je het rood voor je werkje? Ja, dat wist ik. Thijs Ja. Jacobs. En dan ben je goed bij het vreugeren. Lang geleden. Is er een leider geweest zelfs nog volgens mij, of niet? Ja. Ja, het goede antwoord hij de meeste.
1973. Dat was een mooi jaar. Ja. Ben je geboren toen? Natuurlijk. Ja, ongelooflijk. Zou je niet zeggen. Nee, zeker niet. Oeh, Joost zakt. Zongeren Nelis. Ik denk dat Joost wakker geworden is. Ja, meen je? Dat Joost denk antwoorden ik wel. nog heeft. Ja, echt? Ja, denk het. Stef, kuntje. Binnenzetten in de top 4. De volgende vraag. Hoi, ik ben Angelien van Cafetaria Catering Deentje bij Angelien. We hebben de zaak de afgelopen maand een beetje opgepimpt. Wat was de kleur voordat we het opgepimpt hadden? Welke kleur had de inrichting van Cafetaria Deentje voor de opknapbeurt? Voor de opknapbeurt. Blauw, rood, rood-zwart of blauw-rood? Heerlijke frietjes trouwens, hè? Cafetaria Deentje. Ja. Wat je allemaal eens eten, mensen. Heerlijk. Dat is wel de kleur. Ja, dan moet je inderdaad op letten als je er ook een beetje ziet. Ja. Ik kan me herinneren, bij een herenzitting heb ik uit een heet zitten, hebben we daarna bij hun fietsingen weer zitten. Weet je dat nog? Ja, Heel lang geleden, maar... Op dat moment wist ik het niet meer. Inderdaad. Het antwoord was rood-zwart. De meeste tijd wel goed. Nee, dat zeg ik fout. De meeste tijd goed. Stef staat op nummer 1. Ik ga direct een friet halen. Ja, daar ligt het op. De volgende. Met deze zonnige dagen scheppen wij heel wat bolletjes ijs. Hoeveel ijsbolletjes kunnen wij in deze ijsbak scheppen? Wat denken jullie? Hoeveel ijsbolletjes kunnen de dames van Florence scheppen uit deze bak? 76, 96, 106 of 116? Dus het ene ijsbak. Ja. Hoeveel ballen? Ja. Geen idee. Nee? Kun je het nog goed maken welke smaak dat is of niet? Als je tel of A bij is wel een verschilletje, denk ik. Denk je? Ja. Geen idee. Oeh. Voor het eerst dat de mensen het goed haaien. Het zit er 76. Goeie vraag, Stef, dankjewel. Allemaal fout. Nee, dat de top 5 is allemaal fout. Wat is de andere Stef? Dat is een andere Oh, Stef. ik moet zeggen. Ja, dat, ja. ja. De volgende vraag. Uit welke taal komt de naam Meora? Is dat het Spaans, het Grieks, het Hebreeuws of het Portugees? Ben je? Nee. Nee, ik zou het niet weten. Jawel, natuurlijk. Ja, daar had ik ook goed gegokt. Het goede antwoord was Hebreeuws. Tuurlijk. Had je goed gekocht? Dankjewel, Meora. Ik ga daar wel goed gegokt. Ja. Hij had dit wel gedaan. Gegokt? Ja. Gaat het gauw? Wil je zo vertellen over ons kokavontuur in Heerlen? Fair play Ja. of niet? Dat is lang geleden. Moeten we erover vertellen of niet? Ja, zeg het maar. Waarom gingen we altijd heen? Ja, dat was altijd feest, toch? Eerst gratis eten, gratis Oh, ja, drinken. gratis eten, drinken Ja, was dat. ja. Ja, de tijd, ja. Gaat je echt wel Dat geld was, verloren. midden jaren 90 was dat. Ja, dat was wel dat was een slechte tijd. Begin jaren 90. Ja, Ja, midden jaren ja, 90. midden, ja, Ja. toen zijn je op school Ja. gekomen, dat klopt. Dus in de tijd dat de Ajax erop geweest was, dat weet ik toch. Toen, ja. En toen Feyenoord kampioen worden in 93. Ja, tuurlijk. Toen gingen we smest gok al in, toen was het donker. En toen kwamen we s'avonds de gok al uit. Toen was het weer donker. Hebben we geen dagelijke zin. Weet je dat nog? Nee, dat klopt. Ben je daar trots op of niet?
Ja, het was wel een goede tijd, maar ja, dat is natuurlijk niet waar je niet wordt de regenwichten later ook gaan doen. natuurlijk. Eigenlijk in. Of het even nog nou. Ja, dat klopt. Dat klopt. De volgende vraag. Welkom bij Apotheek Nederweert. De vraag is zeer voor de hand liggend vandaag. Sinds wanneer bestaat Apotheek Nederweert? Succes met de quiz! Sinds wanneer bestaat Apotheek Nederweert? 1974, 1978, 1982 of 1986? Dat is moeilijk, Rick. Ja, zeker moeilijk. Zo'n vuur dat je tegen Viagra ging halen, toch? Nee. Heb ik natuurlijk Viagra? Misschien een schone vrouw? Ja. Toch? Ik heb Viagra nodig. Misschien neem je ook nek. Nou, net de meeste het antwoord goed. 1974. Stef is goed bezig. Miepje komt er ook bij. Joost blijft toch wel op plek 4. De volgende vraag. Ik heb de volgende vraag. Hoeveel jaar bestonden wij dit jaar bolle modeschoenen? Ja, voordat ik deze vraag in beeld laat komen, Paul. Dit was een ondernemer die zag, ik wil best een prijs sponsoren. Dat was ook een leuke prijs trouwens, een 124 euro. Alleen, ik hoop niet dat Paul net zo zaad in beeld verschijnt als de afgelopen 2-3 quizzen. Dat geloof ik niet. Ja, dat is toch echt waar. Ja. Kun je die garantie geven of niet? Ik heb nooit altijd garanties geven het leven, toch? Ja, dat is zeker liggen. De vraag, hoeveel jaar bestaat bolle modeschoenen? 10, 15, 20 of 25 jaar? Ja, dan gooi je zelf terugtellen hoe oud hij is en hoe lang ballen schoenen al is. Dus dat, ja, is, ik denk dat ik het goede antwoord heb. Zeg het eens bij 1 seconde dan iedereen heeft. Nee, dat niet. Nee. Had je hem goed? Ja, eigenlijk goed. Ja. Oké. Oeh. Stef nog steeds bovenaan. De volgende vraag. Welkom bij Bad Living. In onze winkel verkopen wij badkameraccessoires, woonaccessoires, bedtextiel en serviezen. Maar sinds een tijdje hebben wij ook een superleuk assortiment met loungemeubeltjes erbij. Van ons merk Bloemes. Hartstikke leuk, verkrijgbaar in verschillende modellen. Mijn vraag aan jullie is, in hoeveel verschillende modellen zijn deze lichtbedjes verkrijgbaar? Hoeveel modellen lichtbedden zijn er verkrijgbaar bij Bad Living? Zijn dat er 2, 4, 6 of 7? Ja, dat is iets eigenlijk waar je echt moet weten. Hè? Dat, geen idee. Dat is een opmerking. Ja, geen idee. Dat is puur gokwerk, denk ik, toch? Ja, dat bedoel ik. 6 stuks was het. Ja. Grote verdeeldheid Ja. onder de antwoorden. De volgende vraag. Hallo allemaal, welkom bij Owen Kawas. We gaan een nieuwe wasstraat beginnen in Nederweert, in Nijweert. En de vraag is, hoe hebben wij onze huidige Kawas, onze eerste vestiging? Oh, kut Feyenoord komt in de top 4. Dat is Ad van Brussel.
Waar ik wel bezig had. Jeroen van der Wallen. Netjes Jeroen. En Angelica, ik denk dat Angelica die vragen allemaal beantwoord, joh. ja. Wat wel. In welke plaats heeft All In Carwash momenteel een vestiging? Is dat in Sittard, in Echt, in Maasbracht of in Rotterdam? Dat zou wel heel ver weg zijn, maar dat weet je toch niet. Nu ga je trouwens gezegd dat we na de helft dat we een pauze hebben, met de pauze doen we pas na deze ronde. Omdat we op het begin even moeilijk zaten met de filmpjes, dus we pakken deze ronde gewoon in één keer, door. En dan is ook de eerste winnaar bekend. Maar in welke plaats heeft All In Carwash momenteel een vestiging? Dat was een Echt. De meeste goed. Ja. Ja, Jeroen, echt, je hebt het op de rennen halen, Jeroen. Wat denk je zelf? Ik denk het wel. Ja? Dan kennen je, ja. Oké. Volgende filmpje. Ja. Hallo allemaal, leuk dat je meedoet met de quiz. In december heb ik jubileum en wij van u weten hoeveel jaar ik dan hier de winkel heb. Hoeveel jaar bestaat verrukkelijk in december? Hoe lang ligt deze zaak al in Nijweer? Is het 5 jaar, is het 10 jaar, is het 15 jaar of is het 20 jaar? Wil je wel eens keers halen? Het is toch ook weer een hele tijd in. 10 jaar inmiddels. 10 jaar bestaat verrukkelijk in Nijweer. Dus dit ligt de zaak al in Nijweer. 2 in de rij wisselen van plaats. Het volgende filmpje. Hallo, ik ben Jules van Dijk. Ik sta eigenlijk het gros van de week hier in de winkel, vertrouwd gezicht dus als het ware. En ik heb een vraag voor de quiz. De vraag luidt: welk merk in onze winkel verwijst gedeeltelijk naar een stad in Nederland? Oké, hier komt je vraag. Welk kledingmerk verwijst naar een stad? R2, E7, G5 of M144? Excuus Paul, ik ga het je terug moeten lezen. Dat is moeilijk. Dat is echt 2. Verdeelt jij het, hè? Ja, dat was een moeilijke vraag. Pinaal gelijk verdeelt je alle antwoorden. Komen we door naar het volgende, naar de volgende ondernemer uit Nijweert. Is het verstand, hè? Oeh, Jeroen valt weg. Hok 1 komt binnen, Zonger Nederland komt binnen. Miepje op 1. Hey. Ja. Beste mensen, de volgende vraag. Waar is dit? Waar is dit? En welke winkel komt hey? Beetje hand opgehaald. Welke winkel wordt hier verbouwd? Excuus Paul. Maakt niet uit. Meer leven toch niet naar huis geweest. Dus, Je mag je antwoorden oplezen. Was dat de frituur Betty? Was dat Alletas? De Toverbal of Cozy Corner? Ja, zeker de laatste. Ja, we hebben dit ook gestuurd, het therapeutje weer. Dus dat, Ja, we hadden heerlijke broodjes toch? Echt? Ja. Geweldig. Ja. Ja. Dus welke winkel wordt hier verbouwd? Dat was de Toverbal. Ja. Alle wichter, hè, ik heb ze inmiddels
Zelf ook de deur plat, het liefst elke dag plat lopen, dus de toverbal was dat. De volgende vraag. We zijn nu bij Sunny Days, de zonnestudio in Nederweer. En de vraag is, wat is de achternaam van de eigenaresse? Succes! Wat is de achternaam van de eigenaresse van Sunny Days? Pelikaan, Van de Warenburg, Van der Zanden of Schrooien. Een familie van u? Kun je niet zeggen natuurlijk nog. Nee, maar zo je het antwoord ja, vooral, dat klopt. toch? Klopt. Dat je wel dat het familie was. Ja, natuurlijk. Ja. De naam van deze is Schrooien. Opa van der Zanden zei dat? Ja, zeker. Oh, een nieuwe. De volgende. Welkom bij Expert Nederweert. Mijn vraag is, hoeveel personeelsleden heb ik in dienst? Hoeveel personeelsleden heeft Kim en Dennis van Expert in dienst? Zijn het 4, 6, 8 of 10? En dan moet je Harry niet meer meetellen, want Harry, ja, die ken je liever als personeel. Bij Harry is dit volgens mij wel ook heel denk. Dus hoeveel personeelsleden heeft Kim en Dennis van Expert in dienst? Ik ben even tellen, ik ken de meeste wel. Dus, 4 in dienst, ja zeker. Je hebt wel mensen gehoord. Ja. Oeh, kut Feyenoord stijgt. Dat is toch niet hopen dat hij een prijs kan pakken dadelijk. 10 op een rij, zo. Netjes af, moet ik zeggen. De volgende vraag. Hi allemaal, Tim Zegveld van Grijsbrug York Travel. 2 uur geleden bood ik een vakantie richting een eiland in de Franse Caribiën. Ik was op zoek naar een mooi alternatief voor de reizen die normaal in die regio naar Curaçao gaan. Helaas, 2 uur geleden wisten we niet wat de wol was. Vorig jaar werd het geannuleerd en ook dit jaar in de meivakantie zullen we niet afreizen naar dit eiland. Het eiland werd heel vroeger Carokera genoemd. En ik ben eigenlijk heel erg benieuwd als jullie weten naar welk eiland wij op vakantie zullen gaan. Ja, dat is ook wat voor Tim, hè? Ja. Dus, ja. We zeggen ze vakantie, gooit boog die reis bij hem. En doet geweldig, toch? Zeker weten. Heb je ook regelmatig via hem geboekt, joh? Ja. Kennen we al? Ja. Ja? Perfect. Wat is de naam van het eiland waar Tim Zegveld op vakantie zou gaan? Is het Frans Guyana? Wat zei je nou? Ben je zo gedronken weer? Ongelooflijk. Ja. Is Saint-Honorat of Sainte-Marguerite of Guadeloupe? Ongelooflijk. Heb je niks gegeten vandaag? Of zo, dat je Texel. nou wel, Of Texel, dat kan ik. De mensen blijven komen weer, dat is onbegrijpelijk. Ja. Dat is het half jaar, niet? Dat klopt. Dat is een jaar. Guadeloupe. Gelukkig was dat het goede antwoord. Oh,
Oh, kut Feyenoord stinkt weer. Ongelooflijk. Volgende filmpje herhaal alsjeblieft. Wanneer is de McDonald's in Nederland gevestigd? Sinds welk jaar is McDonald's Nederweert geopend? Ik weet dat Rick er nog gewerkt heeft. Wouter Parre, was manager. Ja, Wouter was de belangrijkste manager. man daar. Ja. Ja. En dat is al lang geleden. Salaris van 400 euro, 400 schuiltje toen, bruto, weet je het nog? Dat is veel geld voor een 18-jarige. Ja. Ja. Zou je een antwoord even willen geven, Pa? Nou ja, 91, 92, 93 of 94. En meer dan 93 kampioen? Ja. Ja. Kijk. 1991. Dus dat is 30 jaar inmiddels. Hè? Ja. Zo. Ja. Je hoeft er nog wel een kumpje Ja, opzetten. natuurlijk. Als je McDonald's schiet, dan kun je het goed wel opzetten gewoon, natuurlijk. ja. Het volgende filmpje, Harald, omhoog. Hallo Willem-Jan vanuit de Jamin in Eindhoven. Goedenavond. Nou, dit is onze winkel zoals jullie zien. Ik ga ervan uit dat iedereen in het Nederweert al eens geweest is. De quizvraag voor vanavond. Hoe oud is de oudste winkelformule van Nederland? De oudste winkelformule van Nederland is Jamin, maar hoeveel jaar bestaan zij reeds? Fijne avond, succes. Ik wil even erbij zeggen, Paul. Willem Monnemans, dat zijn een vrouwtje en een priestje. Altijd, hè? Ja, maar er zit er al heel wat jaar Geweldig. in Eindhoven hè, met die man. Ja. Echt knap. Geweldig, Zeker. echt topondernemer. En Helga natuurlijk. Hè. Uiteraard Helga, Ja, ja, natuurlijk. Dus hoeveel jaar bestaat de formule van Jamin? Is het 47 jaar, 81, 100 jaar of 141 jaar? Dat is de oudste formule zoals Willem-Jan zag van Nederland. De oudste winkelformule. Is je er ooit geweest? Ja, zeker. Ja. Midden in het centrum van Eindhoven. Ja, op de Demer. Ja. Dus hoe lang? 141 jaar. Ja, de meeste goals. Zo, ja. Netjes. Jeroen, Dus niet, dat Willem-Jan oh, zo lang in zit, Adje, kom op man. ja. Ongelooflijk dit. Ja. Ongelooflijk dat die bovenaan stond. Met er een naam. Het volgende filmpje. Goedenavond Nederweert. Ik ben Dennis Sponaars, Zico van Bunnen Weert. Wat is de naam van de oud-eigenaar van deze winkel? Dus de zaak in de munt. Hè, wat is de voornaam van de oprichter van Bun in Weert? Dus natuurlijk, ja, dus, we zitten in Nederweert, maar ik bedoel, dat is toch een... ik ben benieuwd wie dat weet. Is dat Mark? Is dat Falco? Is dat Jan? Of is dat Jeu? Voornaam van de oprichter van Bun. Ik spreek nog het eerst van DSM gevoetbald, ja? Nog niet meer. Niet meer, nee. Ja, Dat is Jeu. Ja. Knap, ga je het niet weten. Nee? Nee. Dat is volgens mij trouwens een oud... dat weet ik niet heel zeker. Oud profvoetballer, maar dat durf niet met zekerheid te zeggen. Kijk, Stef neemt je koppositie over. Volgende film kan ook. Welkom allemaal in mijn zaak Kijk op Huid. Ik heb hier al 31 jaar mijn zaak in Nederweert, alleen had je die niet altijd Kijk op Huid. Wie weet wie de allereerste naam was van mijn zaak? Nou, dat was Leesbed. Wat was de allereerste naam van Kijk op Huid?
Was dat She-Nails, Lisbeth Palace, of Place, sorry, of Palace. Nails at Skin, of Nagelstudio She. Weet je hem? Nou, er zijn verschillende... Van verschillende namen is het de naam klopt, geweest, klopt. maar ik zou het... ja. Wil je het weten? Ik zou het kunnen weten. Kijk, hier hoor mensen fout. Ja, ja, inderdaad. Wil je wat veranderen in de stand? Nee, ja, Nee. Stef loopt iets uit. Ja, en wie draait nemens punten volgens mij. Volgende je filmpje omhoog gehaald. Hallo allemaal, ik ben Lot van Eigenhoutje. En ik heb een vraag voor jullie. Hey, in onze winkel bij Eigenhoutje woont nog immers. Wie heet de persoon die hier nog meer woont? Hoe heet de tweede bewoner bij het eigen houtje? Is dat kabouter Gijs, kabouter Robert, kabouter Wim of kabouter Joep? Dat een kabouter is het zeker, maar hoe heet deze kabouter? Gijs, Robert, Wim of Joep? Zoals Joep Pelzer bedoelen? Ja, dat is wel een uit de kluit gewassen kabouter dan ook. Ja, dat is wel echt een... Ja. Maar een leuke kabouter toch? Zeker, ja, alleen mooi meneer Toes hebben natuurlijk. Kabouter Wim was het goede Kabouter antwoord. Wim, ja. Ik kwam trouwens eens een kameraad van Joep, dat is Nick Steuten. Ja. Ik kwam vandaag ook een pakketje ophalen. Ja. En ze zijn met Peggy, de vrouw van Joep. En ik kreeg meteen een telefoontje. Ja, Joep zou ik kom het pakket ophalen, dus ze gingen weer. De succes? Peggy vind je flink van me, toch? Ja, heel Oké, knap, ja. zeker. Maar de Nick, Ja. ik vroeg hem dat, die mensen nog steeds uit de kapperstouw waren. Serieus? Hij echt zo'n plof, Meen je niet? plofkapsel. Serieus, ja? Zo zie je het heel dik, man. Ja, maar zitten, als de horeca open gaat, dan mogen de kappers toch ook eens open zijn. Nee, Nick, kappers zijn al lang open. Dat meen je niet? Ja, echt. Ik weet niet wie hem aan gaat beginnen nog. Nee? Nee, ik zou het echt niet weten. Ik denk dat er echt hier zelf aan moet snijden, maar dan schiet het echt niks meer. Suzanne bij is misschien? Ja. Je kan de vragen, toch? Ik denk dat Suzanne ook niet aan begint. Serieus? Nee, dat zijn zulke projecten echt. Dat is, ja. Oké. Ja. Nou ja. Maar blijft wel een goede jogger. Ja. En volgens mij meen je ook Ja? dat ze niet mag wassen in de periode door. Ja? Stongen een beetje? Of? Nee, maar gewoon Oké. zo. Oké. We gaan een tweetje aanwijzing geven voor de beroemde Nederweertenaar. De eerste was Mereveldia. En de tweede aanwijzing is keuken. Nogmaals, de eerste die hem roodt, krijg je een fles champagne. En dan kun je het rooien door op de... Ja, op de chat. Chat, ja. Kijk, de directrice de ene keer wat Feyenoord van mij mag winnen. Dat is wat top van hem, toch? Zeker, ja. De aanwijzingen Mereveldia en keuken. Ja. De stand. De volgende vraag. Door een filmpje zo. Mijn fout. Wat stel jij de vraag? Ja, ik kreeg daar nog het filmpje, maar hoe heet de jongste medewerker bij bakker Tommy? Is dat Wilma, Teuntje, Hans, Koos? Dus Wim bakt je als jongste bruin. Is dat Wilma, Teuntje, Hans of Koos? En antwoorden Daan Vaas, John Beijers, Ivo Veldtop, Martijn Vesjes, allemaal fout. Van de... Nee, Van weer... de- Ah, ja. oké. Ik dacht even Tommy Ja, weg. Teuntje is waar goed. Teuntje, ja. We gaan nog even naar het filmpje kijken natuurlijk. Kun je het filmpje nou starten, Harold? We zijn momenteel bij bakker Tommy. En de vraag is, Wim is de jongste medewerker van bakker Tommy. Ja. En dat bestaat niet, hè? Zeker niet. Zou je wel maar de oudste medewerker zijn, denk je? Ja, ik denk dat Tommy Ooyer is. Ik wil iets over Tommy zeggen trouwens, volgens mij. Ja, dit Tommy. Dit zou je ook meedoen in een pakket, hè. Dit zou je ook zo'n bierpakket komen halen. Ja. En op een gegeven moment opgehaald. Volgens mij was ze herstikken zat. Meen je niet?
Ja, je ziet, ik ben het helemaal zat met de corona. Is Dus je ja, dan? ja, volgens mij was ik weet niet hoeveel corona die op had, maar was het helemaal zat met corona. Serieus? Ja, Echt? ik weet ook niet wat hij bedoelt. Ja, ik heb Ja. gehuurchatter. Wat dus, ja, nee, dat is persoonsgegevens, daar Nee. mooi niet over kan. Dat doen we ook niet. Nou, val ik niet. Je even naar de stand kijken? Ja. Kun je ook filmpje? Ga maar kijken. Welkom in de werkplaats van Rijwielservice Robscheurs. Elke dag pompen wij talloze bandjes op. We merken dat er nogal veel vragen zijn over wie hard aan een bandje pompen moet werken. Dus we kijken naar de gemiddelde band van de stadsfietsen of van de standaard e-bikes. Die mogen op een bepaald bar pompen. Wie hard moet dat zijn? Hoeveel bar mag de band opgepompt worden? Ik denk dat daar een P vergeten is. Nee. Sorry, niet fout. Ja. Tuurlijk. Was dat tussen 2,5 en 3 bar? Tussen 3,5 en 4 bar? Tussen 4,5 en 5 bar? Of tussen 5,5 en 6 bar? Ik moet zeggen, bij de Rob, pas was de Harald. De Harald was 50 geworden. En zijn vriendin ook. Hè. Dat is Chris van der Zanden. Oh. En dan reed ze door Nijwier met een bakfiets. Dit Ja. was wel beschikbaar gesteld door Rob Scheur. Serieus? Ja. Mijn Nijwier had een paar, een beetje de wappies waren, maar dat waren Chris en Harald, ja? Ja, dat is serieus. Dat is zus, man. Ja, maar Zijn je wappies? Nee, dat is Oh. mijn zus. Oh, Ja. is dat wel? Ja, dat zeggen ze. Met de reed door Nijwier in een bakfiets. Ja. Wel tof van Rob, toch? Dat was geweldig, ja. En die jongen, hij klaargemaakt. Ja. Maar bijzonder was Harold 50 geworden. 50 en Chris ook. Chris ook 50. Ja. Wanneer hebben we feest? Dus een extra vraag, hoe oud zijn ze dan samen? Iedereen is honger. Ja, moet je nog veel zeggen. Ja, sorry. Ja, oké. En wanneer komt er feest dan? Zo gauw weer open zijn, weer open mogen, komt er een groot feest. Ben je ook niet meer gaan? Ja, dat weet ik niet. Moet ik hopen Ja. dat dat... Ja. Dus hoeveel bar mag de band opgepompt, pompt worden? Kijk eens. Wat was het antwoord alweer? Sorry, ik heb het niet gezien. Weet je het nog? Wordt C, ja. Oh. Tussen 4,5 en 4,5 volgens mij. Oké. Het volgende filmpje, Harold, alsjeblieft. Hallo iedereen. Hallo. Een vraagje. Bij welke frietzaak eet de Daantje Vaas, dus portefeuille, 1 keer in de maand een frietje sur vlees in Weert? Welke frieten is dat? God, dat is wel dat is een hele moeilijke. Bij welke frituur eet de Paul Vey en Daan Vaas een frietje zuur vlees? Elke dinsdag om de week. Ja, dat is wel, ik denk voor veel mensen dat het een gok is. Is het een frietpankje, frituur de biest, de rotonde of de koster? Natuurlijk wel heel scherm dat ze het niet in Nijwier eten. Ja, goed, laat het. Ja. Dan zal de friet toch wel koud zijn, of niet? Ben je het mij ook nemen? Ja, nou wel. Ja. Dat is duidelijk. Als zonder Daan te kort door een portefeuille geweldige mensen, hè? Ja, sowieso. Dat vroeg of dat, heb je me net of dat ik dat moet zeggen, dat hij eigenlijk een toppersoon oké. is. Dus, Was frituur de biest. Dat was natuurlijk een gok voor veel mensen, maar toch de meeste goed geweest. Ja. Stap bovenaan, Kurt Feyenoord, sterk weer. Er komen inmiddels trouwens al heel wat antwoorden, wat mogelijke antwoorden binnen voor de beroemde Nijweertenaar. Waaronder Daan Vaas, John Beijers, Ivo Veltrap, Martijn Vesjes, Helma Kessels. Ik stond er ook bij, ik snap niet wat ik met een keuken te maken Ik zat heb. er 4 keer bij. Oh ja. Dat is trouwens Van der Zanden, Matthijs Kaan. Dat moet je toch wel weten, hè. En Ria Peters. Nee, tot nu toe, dat kunnen we wel zeggen dat ze allemaal nog niet groot zijn. Nee. Toch? Klopt. Ja. Zullen we de En ik ken natuurlijk ook, jullie denken alleen maar, ja, we natuurlijk in de wereld van transgenders. Nee, ik zie alleen maar kerels dan, nog geen... oh nee, sorry, ik zie nog één dame ertussen dan. Excuses. Wat vond je aanwezig hebben? Ja, Noah? Ja, jawel toch.
Ondernemer is er daar aanwezig. Dus Oké. Meerveldia, keuken. Onderneemster. Of onderneemster, ja, Ja. goed, dat maakt niet uit. Wat ik nog moet zeggen is dat Jeroen van der Wallen weer een top 5 is binnengeslopen. Zou je nou echt Prisico binnenhalen? Jeroen Kennedy is het geen sluipen, dan kun je het ook binnen Dender of niet? Ja, goed, Ja. ik heb er geen antwoord Oké. op. Jeroen is er voor eentje. Louis Boeren is ook trouwens niet het goede antwoord, hè? Nee. Beb Commons, Angelique Angelica. Klopt, Beb? Nee, zou Nee. niet het gooien, nee. Nee. Martijn Vestjes is al gezegd, Ver Roer is het ook niet. We gaan naar de volgende vraag, Harold. Pluimersmode bestaat al een hele tijd. Dit jaar 133 jaar. 134 jaar. Sorry, ja, 134 jaar. Ik ben de 4e generatie. Mijn overgrootmoeder is destijds eigenlijk begonnen uit armoede, omdat ze achter elkaar 2 mannen verloren had. Nu is zij, misschien of niet, op precies dezelfde dag gestart als A. De NS, B. KLM, C. Albert Heijn, of misschien waren we wel uniek. Wat is het juiste antwoord? De vraag van Michelin. Welk groot concern werd precies gelijk met Pleunis opgericht? Is het de NS, de KLM, de Albert Heijn of geen van alle? Michelin heeft al heel lang in Eeuwiert. Dus ja, natuurlijk de bedrijven die er staan ook. Dus niet in Eeuwiert, maar die bestaan al heel lang. Dus ik ben wel heel erg benieuwd. Michelin toch altijd veel dragen voor het in Eeuwiert allemaal samen te doen. Ja. Dus dat is tof. Ja. Heel goed. En een heel leuke mens. En een goede kipperstrainer. Toch? Zeker. Ja. Albert Heijn. 69 mensen zei het goed. Nou, knap. Albert Heijn, ja, dat is toch een hele tijd. Ik weet niet welk jaar het was. Ze hebben me Of gezegd, is- maar ik ja. durf het even niet meer te zeggen. Ik weet wel dat ze nog een brief hebben gekregen van hoofdkantoor Albert Heijn. Die gereageerd hebben op een jubileum. Neeltje van der Zanden, Lewina Peters, Mark Eilers, Neeltje weer en Jackie Jansen zijn allemaal niet goed. Jackie Jansen ook niet. Ja. Jackie Jansen ook niet, nee. Verander je in de stand? Ja. Feyenoord zakt er einde. Volgende filmpje, Harold, alsjeblieft. Hallo, welkom bij het Pannetje Nederweert. Mijn vraag is, hebben wij verse friet, dikke friet, dunne friet of Belse friet? Welke friet wordt bij het pannetje geserveerd? Was dat de verse friet, de dunne friet, dikke friet of de Belgische friet? Hoor je het meeste van? Van dikke verse Belgische friet. Een neeltje? Ja. Dunne friet. Dunne friet, ja, dat dacht ik alweer. Ik ben benieuwd. Ik weet het echt niet. Ja, verse friet. Ja, je Van der groente Wallen, stekje, ja, dan moet je het op 3 eindigen. Die friet Ja, naar ja. McDonald's is Jeroen toch weer gestegen. Is toch geweldig. Mark Verberdo kreeg nog een antwoord op de app. Zet het alsjeblieft op de chat. Maar Peter Kupers is niet goed. Herman Poel is niet goed. Rob Koster is niet goed. En Huub Vonke is niet goed. Jacques Vonke ook niet. Even kijken. Het volgende filmpje omhoog gehaald. Hallo, ik ben u. Hoi, ik ben Fahim. Wij zijn onlangs gestart met het verkopen van waterdichte rugzakken via onze website. En aan jullie de vraag, wat is de naam van onze website? Hoe heet de website van Fahim en Huub Eden Outdoors? Is het edeouders.nl, ede.nl, outdoorsede.nl of ede-outdoors.nl?
Wel tof uit 2 jonge ondernemers die een eigen zaak zijn begonnen. Ja. Toch? Met een leuke zeker prijs ter weten, beschikking ja, gesteld. ja. En een mooie rugzak. Tof. Heb je altijd gehad, hè? Een rugzakje. Ja, dat klopt. Ik kan er geen ontkennen, Paul. Zijn we door nog minder een vriendje of toch niet? Nee, zeker niet. Gelukkig, gelukkig. We gaan kijken. En mensen, we zijn nu 2 vragen voor het einde van ronde 1. Na die 2 vragen werd de eindstand opgemaakt. En der dan op de plek eind tot en met rechts staat, wint je sowieso een prijs. We gaan door naar het volgende filmpje, de ene laatste. Goedenavond, mijn naam is Simone en ik ben eigenaresse van Beauty Salon Unique. Sinds een maand ben ik geopend en bij mij kun je terecht voor een vuur, een massage of een huidverbeterende behandeling. Maar echt nou de vraag, in welk gedeelte van Leeuwarden is mijn salon gevestigd? Succes, fijne avond! In welk gedeelte van Nederweert is veel uniek gevestigd? Op Hoebeakker, Plan West, Kerneel of Merenveld? Met Joep Peltzer bij de top 15, ga niet? Normaal, en kleine mensen is het toch altijd... Ja, maar waarschijnlijk heeft deze in Beren de lectie waarschijnlijk uitslapen. Dus Peggy moet die antwoord allemaal geven. Denk ik wel. Ja? Ja. En En dan zal nou wel, denk ik dat Peggy nou wel het goede antwoord heeft. Toch? Omdat ze er wat uitziet, wil je zeggen? Nee, ja. Of dat ze Veel uniek, is. ja. Ah, Ja. oké. Ja. Het goede antwoord was Merenveld. Veel uniek. Ook een erg mooie prijs ter beschikking Ja, gesteld. een geweldige prijs. Ja. Absoluut. Oh, fijn nog weer naar boven. Nou goed, de laatste vraag of niet? Ja, nu komt Ja, de laatste vraag. Hok 1 zit eerste. Volgens mij kan nog alles. Kurt Tenminste, Feyenoord je zit kan- tweetje. Stef dertje, Jeroen van der Wallen. En nog eerlijk uiteraard veertje. En Miepje viertje. Dus nu de laatste vraag. We gaan alvast zeggen wat de prijzen zijn. De eerste prijs van deze ronde is een mini-friteuze. De tweede prijs is een zonnesessie bij Sunny Days. En de derde prijs is een luxe wekkerradio van Tinnemans. Ik denk trouwens dat de minifriteuze Jeroen wel op scherp zet. Dus ik denk... Meen je dat ja, serieus? dat Ja, denk ik ik wel. Ja. Ja? Ja. Oké, Ja. nee, ik ben benieuwd. Ja. Ik ben benieuwd. Jeroen, als je hem bent, doe ik het frietvet erbij. Een paar snackjes toch op, of niet? Doe ik erbij. Jeroen, alleen als Jeroen een bent, hè? Ja? Ja. Kom op, Ja. Jeroen. Kom op, Ja. man. Goedenavond allemaal en welkom bij Pets & Co, de dierenzaak van Leeuwarden. Zoals je weet hebben we net als bij de winst veel soorten voor, maar dan het meeste voor biersten op 4 punt. De vraag van vanavond is, voor welk bierst is deze zak voor? Wordt weer spannend. Laatste vraag van deze ronde. Van dit blok. Benieuwd. En ik weet hem, want ik moet ze ook elke keer kopen. Van welk dier was deze zak voor? Was dat van varkens, vleermuizen, dromedarissen of alpaca's?
Verkjes, zoetje en kunnen denken aan de bar. Nog nog? Oeh. Nog gaat het om de snelheid, hè? Ja, nog gaat het om snelheid. Dus ik ben heel benieuwd wie gewonnen heeft. Alpakas was het goede antwoord. Wacht Dat heel is even. overigens heerlijk voor. Zeker in deze moeilijke tijd. Ja, wat we Biem en Veer er ook vaker van geven. Maar het zijn wel goede brokken. Ik wil even terugkomen op de mystery guest. Herman Poel, Björn van Bogget, Silas Nissen, John Kremers, Richard van der Lauw, Monique Ketelaars, Paul van der Zanden, Chris van der Zanden. Antwoorden zijn allemaal fout. Dus dan kunnen we dadelijk weer Chris van der Zanden kunnen jongen wieltje. Dus dan kunnen we dadelijk mee verder gaan. We gaan nu naar de uitslag van blok 1. Ben benieuwd. Wim heeft hij gewonnen. Derde plaats. Stef, de Wekkerradio. Tweede plaats. Kurt Feyenoord, proficiat Ad. Eerste plaats. Hok 1. Proficiat Weet je dat allemaal. Ik weet het zo, Nee. ik kan me wel herinneren, maar ik weet het zo even niet. Jeroen Veertje, oh Jeroen. Alweer een winnaar. Kreeg Jeroen toch niet een paar snackjes van Paul? Nee. Echt serieus niet? Nee. Hij heeft fris gemogen, maar een tweede keer zag ik niet doen. Ja, serieus? Ja. Ja, maar die had je wel van een beetje opgewezen mannen. Ja? Ja. Maar toch niet? Toch geen snackjes? Ja, een beetje zei je, ja. Oké. Ja. Mensen, dus blok 1 is het einde. We gaan heel even pauze nemen. Stuur de foto's door. Ja, het is nou leuk om even te plaatsen. Die gaan we lekker doorsturen. En we komen zo bij je terug. Minuutje of 5 à 10 en dan komen we bij je terug. Ja. Tot zo. Hallo. Geweldig. Tim, zeg wel eens.
Daar zien we weer. Eerste pauze is voorbij. Was een hectische ronde. We kregen heel veel reacties. We zijn uitgelogd. Ja, dat is omdat ronde 1 is afgelopen. We gaan dadelijk dus beginnen met deel 2. Dan krijg je dus ook een nieuwe code. Volgens mij staat die al op de achtergrond. Ik zal maar wel eens even voorlezen. Dan kunnen jullie alweer inloggen voor de tweede ronde van de quiz. De code is 961 9073. Ik zal nog één keer herhalen. 961 9073. Ziet ook in de achtergrond. Ik zie het keurig in beeld. Dus als je dat nummer intoetst, dan komen we dadelijk door naar ronde 2. En volgens mij, Rick, jij weet al iets over de prijswinnaars. Ja. We wisten de nicknames niet meer, maar die hebben we ons inmiddels geappt. De winnaar is hok 1, dat was Tim Zegveld. Geweldig reisbureau, toch? Tuurlijk. Nogmaals zeggen. Plaats 2. Kurt Feyenoord. Ik weet niet om dat te zeggen, maar dat was Ad van Brussel. Welk was dat, Rick? Kurt Feyenoord. Oké, ja. Aan plaats 3. Stef. Zit altijd voor een kloor als dat je belt, moet gezegd worden. Stefan Hermans. En dan verbaas je me toch, samen een quiz met Hans van den Boom en met coach Geurs, dat Stefan er toch uitspringt. Dat het echt de slimste zijn van die 3, denk je? Ja, er zal niet zoveel van nodig zijn, denk ik. Toch? Maar ja, Hans heeft toch een dik bedrijf, coach in een dik bedrijf. Ja, ik wil het zeggen. Leuk dat ze meedoen. Ja, absoluut. Netjes. Ja. Dus dat zijn de 3 prijswinnaars. We wachten even tot iedereen zich weer heeft ingeschreven. 113 zijn er al. Stuurt foto's door, mensen. Ja. Kijk, leuke foto's, dat iedereen meedoet. Laat kijken wat voor pilsje aan het drinken zit of met 2 meer op 1,5 meter zit. De ene persoon natuurlijk. En de andere persoon, ja, dat doet je wel een beetje wegmoffelen. We gaan daar beginnen ronde 2. Iedereen is, ik zie dat het gaat nu heel hard met de deelnemers. We zitten alweer binnen op 150. Dus, de winnaars van vorig jaar, Tini en Peter, die zitten niet in de top 5 komen. Zou dat nou komen, denk je? Zou dat met de categorieën te maken hebben? Ik weet het niet, of met de leeftijd. Ja, Tini is wel Gries, maar dat is er niet zo oud. Nee. Ik weet het niet. Ja, dat vult me uit tegen. Ik heb ze nog helemaal niet voorbij zien komen. Nee. Ja. Ik heb al gehoord dat Lieke ook meedoet. Zou dat toch mee te maken kunnen hebben? Is toch een ex-personeel zit vanuit? Ja, ik denk dat Lieke toch wel veel weet. Ja, serieus? Ja, ik denk het wel. Ja? Ah, oké. Ik schat ze wel hoe hè, maar goed. Peter en Lieke hebben we trouwens op het begin nog bovenaan zien staan. Ah ja, dat klopt. Ja. Even kijken, ik kreeg de vraag hier wat de pincode is. 961 9073. Voor wem kreeg je de vraag nu nog? Ja, ik durf het niet te zeggen. Maar, ja, Peter Willems. Ja. Nou, Peter. Peter junior, hè? Peter junior. Ja. Dit is wel kampioen gemaakt in de zaal, dus... Ja. En maar, je dat kampioenschap gecoacht? Nee, absoluut niet, monsieur. Junior? Je hebt ook een goal gemaakt bij Dintje Merveld, ja? Ja, was ik niet bij, maar dat klopt, was je niet bij, ja? Nee. Oké. Eigen liegen. Ja. 073. Ik stuur hem wel door. Kijk eens wat hij kijkt neer en hij weert. Ik denk dat deze foto van naar de Maartje is. Ik weet, ja, dat is toch geweldig schoon. Eindhoven. Zie ik staan? Ik kan niet helemaal zien wie het zien, maar het is wel chic. Dat was wel op volgens mij van een projector gewerkt zelfs. Even kijken. Kijk eens, ik zie Daphne met de biertje Swingers. Is Daphne een swinger? Nee, ja, dat denk ik niet, maar... Denk jij dat? Ja. Ik heb nou een leuke foto van Wouter. Harold. Kijk eens hier van een mooie foto. Hey, Ajax shirtje, dat vind ik wel... Even kijken. Robert en Gijs, een leuke foto. Robert en Gijs zei ook mannenliefde biertje, hè? Of niet? Ja, absoluut. Ja. Alleen het wel, Robert, aardig wat relaties gehad, dus ik denk niet dat hij van een mannenliefde is, dat kan ik me niet voorstellen. Gijs toch ook niet? Gijs ook zeker niet, nee. Zeker niet. Nant Roos is trouwens niet het goede antwoord, Niels Bongers. Spreekt via de app binnen.
Johan en Meurs met een mooie foto. Muziek. Hey, zullen we gewoon beginnen? Ronde 2. Even kijken hoeveel deelnemers. Ja, wacht heel even, maar er komen nog steeds deelnemers bij, zie je dat? Ja, maar ik denk dat iedereen zich nooit ook dit... Ik heb nog één foto, Harold. Ik hoop dat je me gehuurd. Dat je al op zijn plek is? Ja? Een mooie foto van een wielrenner, wil je er even doorsturen, alsjeblieft. Een juntje van Wouter, zei je dat? Is dat? Ja, dat is het. Ik ben dat Secret was. Foto van de wielrenner en dan nog gewoon beginnen. Jij is naar Robert, ja, dat zien ze. Dat zien ze. De hond ken ik niet, jij wel? Ik zou wel een alpaca. Zullen we gewoon beginnen? Dus, De wielrenner komt, joh. En dan moet je even rooien net is, de wielrenner. Haalt hij de wielrenner nog? Ik heb Schippers later binnen. Nee, dat is nog binnen. Er waren straks 160 deelnemers. Hè. Prijs gewoon radio Marij. Ja. Daar komt je, die wielrenner. Kijk, wie is het? Dat is niet te Ja, maar een topper. Dat is een topper. Dat is echt een topper. Zeker weten. Ja. Rondje Po. Ja. Was ons ritje samen, ik kan je goed herinneren. Ik zie dat je de bowlingbal ook ingeslecht heeft. En vind je me toch wel uit, Paul? Ja, dat snap ik. Ja. Voor de chat. Tijdens wij je bloot is het fout. Ja. Ik zie dat ze allemaal heel graag de prijs winnen van de bekende Nee Weertenaar. Maar zullen we de ene weggeven? Nee, wacht heel even wachten, ja? Heel even nog, want ja, ik denk dat het dadelijk misschien wel... Meen je? Ja, denk het wel, ja. Ja, nog deze. Ja, nee, maar die kunnen we wel weggeven, toch? Deze, daar kunnen ze niet door rooien. We geven er nog één weg, vind je het goed? Ja, is goed. Jij zit je baas maar... Ja. Nee, dan wachten we nog heel even. Dan wachten we heel even met de bekende Nee Weertenaar. Blijf doorgokken met bij hem deze Nee Weertenaar is. Ja. Noem ik heel even de punten wat ze... Meerveldia? Meerveldia, keuken en ondernemer. Ja. Wie wint je een geweldige fles champagne van Storms? Ja. En als nemen ze een wint, dan drink je hem op. Drink ik hem op, geen probleem. Volgende ronde. Ik weet ook het goede antwoord namelijk. Gewoon beginnen? Zeker. Harold, kun je het starten, AUB? Ik ga op start houden, dankjewel. Het tweede gedeelte, beste mensen. In welk jaar werd Netflix opgericht? De categorie is uiteraard Netflix. Was dat in 1997, in 2003, 2007 of 2013? Kijk je naar Netflix? Binnen elke oor met Femke samen. Oh, met Femke toch? Met Femke, Okay, ja. Gezellig. Voor beide, denk ik, ja. En jij hebt er ook elke op, niet? Ja, niet elke avond. Ja, is Femke afgelopen week nog geëft van bij je in een leuke serie? Ja, dat klopt. Toch? Ja. Robert Paul van Doren is ook fout. Ja, 1997 is goed. Martijn Vestjes zei hij goed volgens mij. Wim... Kut Ajax zit bovenaan. Wim zou dat zien? Ik weet het niet. Ad van Brussel? Ik denk het niet, maar ik vind het wel goed. Ja. De volgende vraag. Deze serie gaat over gangsters in 1919 in Birmingham. Welke serie? The Hammer, Peaky Blinders, Gomorrah of Godless? Hij moest in de serie? Denk het niet, hè? Nee. Nee. Waarom denk je van niet? Ik denk dat het bovenop pet gaat. Weer een vooroordeel vanuit. Ongelooflijk. Heb je hem gezien? Ja, ik heb hem gezien. Ex-baas in de markt in Ed was helemaal dieren zo. Kun jij nog wat nemen? Het goede antwoord was Peaky Blinders. Dat hebben de meeste mensen gehoord. Ja. Pantaloni kartel, ja. Dat weet ik nog. De veldtropjes doet met, zei je dat? Ja. Je hebt een prijs gewonnen, dus. Waar staat de term Netflix en chill op? Helemaal niets doen, een heel seizoen in 1 keer kijken, iemand uitnodigen voor seks, een filmmarathon houden. Het heeft wel betrekking op bug. Ik ben er nooit wat in vullen. Ja. Ja? Ja.
Zal ik het zo zeggen? Je zit er niet vies van. Niet? Nee. Ben ik helemaal uit. Iemand uit de universiteit. De mij zijn we gewoon. Die schat ik gewoon in het puin. Toch? Ja. De volgende vraag. Hier is even de stand kijken, sorry. Kut Ajax weer bovenaan. Ja, netjes. Mooi voor werk, komt je er ook bij. Ook een vaste deelnemster, hè? Ja. Leuke dame, toch? Zeker. En van de vader heb je altijd gewonnen met tennis, toch? Of nooit verloren, zal ik het zo zeggen. Geen niet. Geen niet, van Ik John. heb nooit tennis tegen John. Ja, daar hebben we dit nooit verloren. Okay. Heb ik hem nooit verloren, Ja. dat klopt, ja. De volgende vraag. Hoe heet het slechte karakter uit vis-à-vis? Is dat Sarai, Macarena, Zulema, Estefania? Ik weet het, ja? Ik heb hem zeker, ja. Geweldige serie. Vooral deel 1. Deel 2 was eigenlijk een stuk. Ja, ben ik met je eens. Dat is oude dame met de mobieltjes, hè? Ja. Zulema was het goede antwoord. Ja. Dus Ajax zit dat en dat zo iemand. Ajax, ja. Moutje de Moer. Deze M6. Ondanks de drank. Ja. Vraag 5. Wat is de naam van de vrouw van de Amerikaanse president in House of Cards? Was dat Claire Underwood, Zoe Barnes, Catherine Bucket of Janine Holmes? Dat vond je een knappe vrouw, Paul, toch? Heb je altijd gezegd? Vong of Vink? Vink. Vink, ja. Ja, dat is een knappe vrouw, toch? En op wie vond je die liedje? Op mijn vrouw, dankjewel. Dankjewel. Ja? Ja. Claire Underwood. Ik zeg net dat Paul dat een knappe vrouw... bedankt, zei dat. Ja, ja, dat weet ik ook niet. Nee, dat was op het einde van de... Tuurlijk, ja. Zeker. Iets veranderd. Mannen en paar. Veldrop. Ja. Grote winst. Zie je dat, grote winst? Nee, ik moet niet meedoen. Okay. Ik ben uitgesloten. Vraag 6. Waar gaat Queen of the South over? Heb je die gezien? Nou, nee, heb ik niet gezien, maar deze zit ik wel altijd... heb ik je aangerooien? Nou, dat is bijna aan mijn kop. Ja, waarom doe je dat niet? Ik heb hem nog niet gezien, nee. Dat, ja. En volgens mij heeft hij hem gezien, maar uw vrouw heeft hem ook niet gezien. Want nee. Daar vong er niet veel aan. Als het niet gezien is, kan ze hem in... Nee, maar ik kan me wel voorstellen dat ze de serie kijken misschien iets minder heeft. Ja, dat kan natuurlijk ook. Dus misschien is het al wel gezien, boete. Hoe dat? Ja, dat is zo bekend. Ja, dat weet ik niet. Okay. Ja, de meesten hebben hem toch gezien, pa, zei je dat? Ja. Zou hem toch kijken als ik was. Maak je het verschil? Zien. Joost Schijven zei je ook weer? Ja. Maar goed, Kipto B en dan, denk je dat het voorloopt? Nee, ik denk toch dat het slof uitziet dit op de bank. Brek je dit weer zin, denk je? Ik denk het wel. Ja, dat denk ik ook wel. Vraag 7 voor deze categorie. Om maar erbij, hoeveel dollar staat het aandeel Netflix momenteel? 215, 375, 465 of 435? Ik denk dat je dat wel weet, of niet? Je hebt Netflix niet als aandeel. Nee? Heb je ook aandeel of niet? Nee. Nee? Nee. Geef je nog een jou? Ja. Weet je opa van Pinocchio? Dat weet ik niet. Geppetto, weet je niet. Dat weet ik echt niet, nee. 435? Ja, de meeste goals. goals. Leo Hermans is fout, Verroes is fout en Broervrij is ook fout. Frits Karas zit met, dat is ook wel leuk, hè? Ja, zeker. Ja. Tof Frits uit Noorwegen, tof dat je meekijkt. Bestuur een tikkie. Verschil Heijerjans komt binnen. Vraag 8. Een vriendengroep blijft jarenlang woonachtig in Hartje, Manhattan. Over welke serie gaat het hier? Black Mirror, Friends, US, Marines of Fargo? Misschien even een slokje drinken tussendoor, toch? Jazeker. Lekker toch? Heb je museum, Paul? Nee. Jawel? Nee. Femke? Heb ik ook niet. Oké.
doen we ook samen met het. Ja. Dat verwacht ik niet. Frans. Frans is voor je antwoord. Peter Willems, Dennis Willems is ook fout als antwoord. Vraag 9. Hoe heet de documentaire reeks over legende Michael Jordan? The Champions, The Winner Takes It All, NBA History of The Last Dance? Basketbal? Niet uitbundig sporten denk ik wel. Nee. Nee, ik wel. Vroeger toen Wiert kampioen werd, toen ja, was chic hè? Dat was wel echt heel mooi. Ja. Stefan Hermans, John Bezos is ook fout. The Last Dance hebben de meeste fout. Goed, excuus. Ik ga de Ajax kun je opzetten. Tijdens M6 kun je opzetten. Door de laatste vraag van de eerste categorie van ronde 2. In welke serie spelen Walter en Jesse de hoofdrollen? Narcos, Narcos Mexico, Breaking Bad of Dope? Wij zijn eraan begonnen, we hebben net afgekeken. Jullie? Ja, ik vond het een van de schoonste series. Serieus? Ja? Ja? Echt, ja, 100%. Tenminste, als ik het goede antwoord heb. Ja. Ja, dat vond ik echt. Ja? Dat een briljante serie. Ja. Weer de meeste goed. Ja. Dan gaan we kijken wem de eerste 10 vragen het beste beantwoord heeft. Pantaloni Cartel. Geen idee wie het is? Ja, wel, ik weet nog wie met dit ingevuld, maar ik durf even de naam niet te nemen. Dan gaan we even kijken wat de volgende categorie is. Dat is het jaar 2020. Paul hier en nog. We gaan naar de volgende vraag. Wie was geen presentator geweest als het Songfestival in Rotterdam was gehouden? Was dat Jan Smit, Marco Borsato, Chantal Jansen of Celia Rombly? Nee? Ja, die vraag heb ik zelf gemaakt, dus dat wist ik wel. Marco Borsato. Die was het niet geweest. Wil je het zeggen, de andere drie wel? Ja, ik was het presenteren. Maar binnenkort gaat het door, hè? Ja. Toch? Ook aan mij, hè? Rotterdam weer, toch? Rotterdam, maar ja. Klopt. De enige prijs deze pakken. Feyenoord. Rotterdam. Dit jaar wel, ja. Ja, misschien Excelsior nog een periode, maar... Ja. Harald, ik kijk hier even aan. Ik kreeg verschillende appjes van mensen die niet hebben kunnen inloggen. Kunnen ze nu nog inloggen met de pincode? Kan dat nog? Ja? Oké. Dus van degene die ik appjes heb gekregen, ik kan nu nog steeds inloggen met de pincode. Met de pincode. Weten we natuurlijk niet. Weet je de pincode nog, Harald, toevallig? Je zit rechts onder in het scherm. 961 9073. Ik herhaal 961 9073. Kijk, Dylan Wieksman. Paul. Op het vrije markt Elders is ook fout. Paul Ur. Corona is een Latijns woord. Wat betekent dit woord in het Nederlands? Ziek, kroon, virus of pandemie? Is het geen pandemie? Nee, pandemie. Ja? Oh, echt, heb je gedronken? Oh, maar even. Ik geef je al redelijk aan als je het naar een fotootje kijkt. Ving je? Ja, heel duidelijk. Toch? Kan ik niet Of zeggen, ben maar... Ja. Ja, kroon. Er stond nog heel duidelijk een kroontje boven. Oh, sorry. Maar niet uit. Wel erop. Hey, moet ik ketelaars, kijk. Ongelooflijk. Ja, die Martijn moet die vragen te invullen of niet? Was dat Nicky? Ja, nummer 3.
Kan het niet anders. Uiteindelijk laten we bezig. De Grand Prix van Zandvoort had weer verreden moeten worden. In welk jaar was de laatste editie? In 65, in 75, in 85 of 95? Volgens mij is het de bedoeling dat het volgend jaar sowieso doorgeeft, hè? Of is dit jaar alweer? Dit jaar? Dit jaar? Ja, zeker. Juli? Dat weet ik niet. Maar al Nee. zeker dit jaar. Ja. Je wilt de mensen nog heel lang tijd hebben om antwoord te geven. Ja. Dan kan ik even een appje voorlezen van Emus. Ik zal niet zeggen wie het is, maar ik ga een appje binnen van Emus. Die wil je maatschappij in de hele wereld helpen. De mensen, de inwoners in Nijweert. Koop allemaal bitcoins. Ik koop allemaal bitcoins. Ik krijg dan 3-4 keer binnen. Ja, Paul, kijk maar. Dus bij deze mensen aanraden. Ja, goed. En Seert, wil je dat alsjeblieft zeggen tegen de mensen? Nog 30 seconden. Ja, Paul. Mensen mogen appjes sturen, toch? Ja, we hoeven niet per se alles sturen te. Nou ja. Toch? Ja, VeChain inderdaad ook. We hebben nog 20 dat klopt, Harry. Ja. Dus aardig over de kop gegaan de laatste tijd. Niks drinken zit Dennis bij je. Heet wel gelegen, toch? Ja. Dat is een moeilijke vraag, dit. Toch? Ja, niet merk ik in ieder geval. Yes. Was 1984 was de laatste keer dat in Zandvoort de Grand Prix gereden was. Wel de meeste goed. Ja, maar ja, hij ook 1,5 uur om op te zoeken. Dat heeft wel gelegen, ja. Philips komt binnen. PSV opgericht in 1913? Ja. Oké. De volgende vraag, Paul. De Olympische Spelen werden in 2020 uitgesteld. Waar zouden deze plaatsgevonden hebben? In Amsterdam, in Tokio, in Melbourne of in Madrid? Goed geluidje. Ja. En dan misschien weer, maar hebben de meeste gehoord, denk ik, ja zeker. Ja, Tokio. Dan breng je weinig verschil. Oeh, ja Jans. Welke app dreigde dit jaar te worden verbannen uit de VS door toedoen van Trump? Is het WhatsApp, TikTok, Instagram of Facebook? Ik denk dat we groot zwemmen. Ja? Ja, ook. Maar ja, hij heeft je vrok gemaakt. Of in ieder geval afgezocht. Zou je met Google in of zou je met kleren? Ja, dit is net ook. TikTok. Dat weet jij niet. Weet je wat TikTok is? Ja, sinds ik bij de dokterskaltje. Oh ja, dat klopt. Dat klopt. Ja. Een pettekindje trouwens, hè. Hey, kies Monique. Martijn bedoel ik. Netjes, plaats 2. In oktober riep Erdogan uit tot een boycott van producten van welk land? Amerika, Duitsland, Rusland of Frankrijk? Wie van de landen zeggen wij? 2. Oké. Oh? Ach ja. Amerika en Rusland. Welk land? In oktober riep Erdogan uit tot een boycott van welke producten van welk land? Frankrijk. Toch wel met zich gehoord, Ja. ja. Dat is knap. Even knap? Ja, kijk. Een echte algemene kennisvraag, Monique, boem. Ja. Valt je goed, ja, dat ja. is ja. Ja. Welke ploeg won in 2020 de Champions League? Paris Saint-Germain, Barcelona, Real Madrid of Bayern München met een vraagteken? Gewoon zo fijn nog bij de Champions League stond, dat hij bijna elke jaar de Champions League speelde, toch? Ik denk dat hij een uurtje extra vrijheid gaat, of niet? Ja, dat denk ik. Ja. Ik zou dat eens even weten. Hoe ga je komen werken weer als hij opengooit? Tuurlijk. Ja. 7 euro per uur weer?
Hoe goed, ja. Dat, ja. Wij stemmen wel goed. Ja, Philips, je clubje komt je bovenpaard. Welke iPhone lanceerde Apple in 2020? De 11, de 11X, of moet je het in Engels uitspreken, weet ik niet. De 12 of de 13? Kan het ook in Engels nog even door, dat is mat of niet? Ja, maar goed, de 11X is goed. Prima. Dirk Dries hebben ons meegenomen naar de Champions League, ja. Heb je ook een iPhone? Ja. Welke heb je? Ja, dat weet ik echt niet. Geen idee. Femke, welke iPhone heb ik? Nee, niet 6. 12 was het goede antwoord. Ja, geen idee. Wat Cyril Willems vroeg wanneer de aandelen van de kleine winst komen. Als je wilt, per direct. Dat is geen enkel, ja. Meteen overmaken is het, kun je alles opkopen. Welke wereldstad was in 2020 januari compleet omsingeld door bosbranden? Was dat Sydney, Melbourne, Canberra of Brisbane? Wat er aan de hand is, is dat de Australische natuur is heel erg droog, omdat er al een aantal jaren heel erg droogte is. En door die droogte is er heel veel dood plantenmateriaal in het 2020 was. En door die dode planten kan, als er een brand ontstaat, kan die zich heel snel verspreiden. Even niet weten. Ik heb wel natuurlijk meer natuurlijk Ja, gemaakt. Sydney. Ja. Volgende vraag? Ja. Weinig vragen. Ja. Ja. Is de laatste vraag van deze categorie. In welke straat kocht Paul en Neeltje een jaar eerder een huis? Alexanderstraat, Hovensteeg, Straatres of Kerneel? Iets waar de gelukkig goed ziet wordt. Ja, dat was het even op van deze vraag natuurlijk. Hè. Maar... En, wat denk je? Ik denk nog 1 seconde. Ja, nee, met zin aan het oversteken. Kijk. Ja. Gaan we even kijken. Nummer 105. Philips 1930 en dat is trouwens Dennis Weijen kreeg ik net door. Maar knap toch? Alweer een winnaar! Dan gaan we nu naar categorie 3. Dat is eten en drinken. Welk drankje werkt hallucinerend? Wil je het overnemen of zijn? Voor zijn Joen van de Wal op veel punten zal gaan scoren. Jeroen, waarom? Wat zijn Jeroen het door te halen? Dat is een geweldige mens. Positief, ja. Jeroen is een geweldige mens. Ja. Zeg even het antwoorden. Edelweiss, oranje bitter, Indiase kruidenwhisky of de absint. Dat had ik verlezen met klant, hè? Ja, kom op zeg. Maar ik heb wel gelijk trouwens. Ik denk wel dat hij zal scoren. Ja, een compliment. Zeker. De absint. Hebben de meeste gehoord. Rieke Hermans komt binnen. In welke stad is de kapsalon uitgevonden? Rotterdam, Amsterdam, Utrecht of Schiedam? Cyril Willems zit die op, Paul. Uiteraard was dat Rotterdam. Hij de meeste goed. Vraag het ook niks. Hoeveel restaurants hadden in 2020 in Nederland 1 of meer Michelinsterren? 41, 71, 111 of 131? Heb je een Michelinsterren gehandketten? Ja? Hoe? Die gasten voor de kleine mensen. Oh ja, tuurlijk. Ja. Hè? Dat geweldig hier. Ja, mag je zwak weer, hè? Ik denk je echt voor de gek zet, maar dat is echt zo. Ik denk heerlijk eten weer. Dankjewel. Ja, dat meen ik.
111 is het goede antwoord. Oeh, Dennis zakt. Peggy wint. Dat is Joep Pelzer. Hey. Ja, ja. Of zou het Peggy zijn? Wat denk je? Ik denk, ja, niks doet er bezig. Ja, met de kapsel toch? Ja, met de kapsel dan. Ja. De volgende vraag. Wat eet men op 3 oktober in Leiden tijdens het Leids ontzet? Roggebrood, wittebrood, zemelbrood of brood van bakker Tommy? Je bent het leden met een lange ei was. Nee, dat wist ik. Daar kom je er echt baas vandaan. Dus, oh, wie was dat? Erwtje. Oh, goed. Ja. Zat er niet brood van bakker Tom in of wel? Ja, liep sterk. Ja. Wittebrood. Wat ik kreeg net door, ik kreeg een appje van een persoon. Vertelli met Gijs, Robert van der Vleuten en mezelf. Liep slecht af. Hij sliep al bij het voorgerecht. Klopt dat? Nou, het voorgerecht niet. Ben wij net het tussengerecht en toen ben ik er aan de slop gevallen. Ja, serieus? Ja. Ongelooflijk. Was wel gezegd, ja, het lijkt misschien aan het gezelschap, maar het was wel leuk even gewoon? Ja. Dus dat Mark van Berlo, denk ik. Ik moet geen namen noemen, maar het is een schilder. Dan is het niet Mark van Berlo. Kijk eens. Ik heb zo binnen de van de wallen. Ja. Alweer een winnaar. Ja, Jeroen. Klas, Jeroen. Wat zat oorspronkelijk niet in een Warsteiner biertje? Was dat gerst, water, gist of hop? Te drinken of hij lever Lindeboom? Lever Lindeboom. Maar is wel te drinken. Toch? Zou je daar een mega deal met Lindeboom met gemaakt of gewoon omdat het echt lekkerder is? Ja, lekkerder. Ja? Ja. Daar ben ik van met de kent trouwens. Ja. Nou, dat zie je. Goeie antwoord was gist. Gewoon fout weg. En ook einde is weer, ja. Wat is een ander woord voor hoofdkaas? Maar jij weet het. Jij het hier kiest, toch? Ja. Kun je de antwoord even vullen of niet? Of maar even drinken? 20 seconden de tijd. Ossenworst, zult, beenham of balkenbrei? Klopt. Doe het stilte, is toch een spannende vraag. Ja, zeker weten. Oeh, dat is wel duidelijk, hè? Ja, dat is wel duidelijk. Ja. Philips, Dennis Wijkumt weer opzetten. Op welk broodje staat de stad Utrecht bekend? Broodje eierbal, broodje Mario, broodje zure wimpy of broodje kan en klaar? Utrechts broodje, ja, dat is moeilijk. Ik zou het niet weten. Ik ben best mooi, ik heb hem op wat te zoeken, moet ik zeggen. Tuurlijk, zoals bij alle vrouwen. Broodje Mario, veel mensen hebben hem fout, zie je? Ja, maar veel mensen toch ook. Kijk, veranderingen misschien. Max van Werle weer, en mannen en paar. Alweer een winnaar. Maar het is voor dich. En Francis heeft al 3 antwoorden op rij gehad. Ja, netjes. 3, netjes trouwens, kom op. Ja, dat is meer dan echt. Hoe heet de salade die de kleine Wens als eerbetoon naar een overleden Nederweertenaar heeft benoemd? Salade Jansen, salade Dekkers, salade Fransen of de salade Koppers? Als Themis fout dit, Paul, dan moeten we meteen skippen, toch? Dat zou ik wel jammer zijn, ja. Ze hebben heel lang de theedag, zie je dat? Ja. Wat kunnen we over vertellen? Wil je iets vertellen over de matchpoint, kleine Wens? Nee. Dat sta je. Zeg maar. Ja. Nee, maar de salade is inderdaad een eerbetoon en nemen ze een grote plaats ingenomen heeft altijd bij de kleine winst. En dat verhaal heb ik al misschien heel dik verteld. Er is ook al een nummer voor hem geschreven en dat was
ja, wat ze willen passend eer betonen. Nu zijn we natuurlijk al bijna helemaal aan het verhooien, maar dat zal van nevens een verrassing zijn. Maar het was wel heel bijzonder en dit salade zal er ook wel altijd op blijven staan. Ja? Ja, zeker. Ja, zie je. Ja. Heel veel mensen gehoord. Top 5 hebben we gehoord. En de laatste vraag van deze. De drank Salmari smaakt naar mango, banaan, zwarte bessen of salmiak. Joep Pelzer gaat je denk ik als eerste gehoord. Dat ligt er hoeveel alcohol erin zit, toch? Ah ja, ook gelegen. Dirk Pellemans haalt hoes verkocht. M6. Had hij je roes verkocht, vroegen ze van M6? Ja, is verkocht. Wat is het statiegeld beflessen? Ja, zit je statiegeld op. Ja. Salmiak hebben bij de meeste mensen gehoord. De laatste vraag van deze categorie. Weinig verandering, zinnig. Hoe heet de enige frituur op Budschop? Het pannetje, frituren Betty, het centrum of de goudhaan? Ligt er langer? Het ligt er heel lang. Bier. Ik heb er nog gewerkt. Serieus? Ja. Aard of gewoon doorgeweest? Net zo hard als Burg. Doorgeweest. En? Ja. Hard of niet hard? Ik zag al doorgeweest. Oh, toch. Betty hebben de meeste gehoord. Ja. Op blijft weer hetzelfde. Nou, de laatste categorie. Ik ga heel even kijken welke dat is. Dat is Koningshuizen. Paul de Irenug. Ja, op een bijzondere dag natuurlijk dat prins Willem was het. Kunnen we de vraag niet voorlezen? Dat is vergeten wie er weer gestorven was. Maar toch, in een koningshuis, ik ben niet zo koningshuis maar de vraag heel op. Oh, sorry. Wie van het koningshuis heeft een ank als tattoo? Is dat Bernard junior, Juliana Guillemero? Nee, Guillermo. Oh, sorry. Prinses Laurentien of Pieter van Valhoven? Hoe Duits? Philip had het inderdaad. Ik was even de naam vergeten. Dat wel met z'n fout hè? Ja. Ja. Zal wat verandering geven. Ja, Mark van Werden, die is wel van de Koningshuis, dat geloof ik. Denk je? Ja, dat denk ik wel. Weer van Mark. Kijk eens. Even een strijk van de rij. Wouter Parr heeft de strijk van de rij. Ja. 13. Oh, sorry. 13. 13. Ja. Zo. Zo, Wouter. Ik zeg liefdesleven wel wat 13 dagen op het rij. Ja, terug Wouter. Welke Nederlander is met een Maleisische prinses getrouwd? Is dat Dennis Verbaas, Jeroen van der Wallen, Jeroen van der Ven, Jeroen Kirkens of Wouter Parre? Dit is geen Thaise prinses, dat is Wouter van Laaf. Toch? Ja, Wouter van ja, dat klopt. Ik ben er heel uit. Ik ken het trouwens allemaal niet. Welke Nederlander? Nee. Dennis Verbaas. Ja, toch de meeste goed hoor. Knap. Verandering? Nee. Top 4 blijft hetzelfde. Wat is de bijnaam van onze koning? Koning Wijn, koning Hamburger, koning Pils of koning Chagrijn? Wat vind je van de koning? Ik ben niet zo koningshuisman. Als persoon? Ja. Ja. Ik zou er ja. Geen mening? Nee, geen mening. Geen mening. Ik zou niet per se weer spaarkas over. Nee? Koning Pels. Alhoewel, als je dat was, heet je wel natuurlijk. Uit welk land komt koning Rama X? Cambodja, Laos, Indonesië of Thailand? Sophie.
beetje een gokvraag denk ik. Koning Rama. Dan moet ik weten, Paul. Kom op. Ja? Dat is eigenlijk algemene kennis. Ja, dat vind ik echt. Ja. Ja. Kijk maar, de meeste hebben hem gehoord. Zie je? Oh ja, Ja. ik wist niet. Dat is de eerste die ik niet wist. Dan, ja. Met welk kledingstuk paarde Prins Klaus opzien? Was dat met zijn stropdas, met zijn colbert, met zijn hoed of met zijn vlinderdas? Dirk Klaus, voor zo de opzien meegebracht heeft. Weet je niet? Ik weet hem. Maar... Kijk eens wat. Oeh. Valt daar met zijn Hier werden colbert. mensen fout. Zo, top 4 blijven zelfs allemaal fout. Van top 4. Mensen, we gaan de volgende aanwijzing geven van de bekende Nederweertenaar. We hebben gehad Merenveldje, keuken en ondernemer. En de volgende aanwijzing is, ik durf het niet te zeggen, maar het is Ajax. Aanwijzing 4. Dirk Pellemans, oh sorry. Aan welke conferentie heeft het Koningshuis zich geconformeerd? Bilderberg-conferentie, conferentie van Genève, Republiek-conferentie of het Hilton-conferentie? Geen Dirk Pellemans. Wist je ook dat Henry Konings een nieuwe vriendin had? Nee, dat weet ik niet, maar kun je me even doornemen? Oh, stop. Kun je even stoppen, Harold? We hebben een goed antwoord van de bekende Nederweertenaar. Nou, wie dan? Rudy Veltrop, Henk Schrooien. Dat vind ik heel Ja, knap. heel snel, ja. Rudy. Ja. De champagne is terug. Proficiat. Laat jullie er ook één keer van drinken, hè? Ik wil het zeker weten. Hey, proficiat, Rudy, top. Ik vind het heel echt knap. Ik vind het heel knap. Ja, ja. Ik vind het heel knap. Er waren allemaal nauwe namen. Ik zie als les, dan zie ik daar Bart Zegveld staan. En ik wil Bart even feliciteren samen met Bouke. Met een tweeling. Serieus? Ja, dus heb ik, ja, Proficiat. dat is top. Ja, Proficiat. echt, dan begint, hebben we coronacrisis gehad, maar nu begint het pas echt. Nou begint het pas echt. Hij is super top, echt geweldig. Proficiat. Waarom moet ik heel even onderbreken? Ja. Ik kreeg hier veel appjes. Ja. Het Henry Konings in nou vriendin in. Of dat je er iets dieper op in zou willen gaan. Nee, ik zie het ook net van, via Dirk. En ik weet dat Dirk tijdelijk bij Henry woont. Ja. Dus ja, ik hoop niet of dat Dirk en Henry een stelletje is. Dat zal misschien niet. Maar ja, ik ben heel benieuwd wie me, ja, misschien dat Dirk daar nog iets meer informatie over kan geven. Want ik heb geen idee. Ja, ik kom appjes komen binnen. Wim is die vrouw? Is het een knappe... ja, je ziet zelfs dikke titel. Ik wil misschien niet zeggen, maar ik kreeg allemaal... ja, oké, maar ik kreeg die appjes allemaal binnen. Oké. Dus ik heb meer informatie over Henry. Deel het op de chat, zou ik zeggen. Ja. Ik ga mee verder met de volgende vraag. Ja, zie je. Ja, nog wel. Meneer Zegveld. Wat was de naam van de ex van Willem-Alexander? Was dat Rosalie Monde, Rosalie Kingsbergen, Emily Monde of Emily Bremers? Ja, dat is... Dat is lang geleden volgens mij, hè? Ja, dat klopt. moet wel, tenminste, dat is te hopen. Anders zit een probleem natuurlijk met Maxima. Het zal geen gemerkelijk zijn, Maxima, denk je wel? Dat weet ik niet. Dat was Emily Bremers. Ja, meerderheid goed. Royale meerderheid zelfs, ja. Welke prins is eigenaar van een Formule 1 circuit?
Prins Felix, Prins Amadeo, Prins Bernhard of Prins William? Prins Bernhard. Welke Formule 1 of zong dat er nou weer? Nee. Nee, welke... Is Zandvoort is dat? Ja, Ja, Zandvoort, ah. zeker. Ja. Ja. Geen veranderingen weer. En dan is de vraag van deze ronde. Welke politieke partij wil de macht van het Koningshuis flink indammen? VVD, CDA, D66 of de ChristenUnie? Ga je op Wilders gestemd? Nee. Nou, even denken, het zullen wel meer politieke partijen zijn, toch? Ja, dat klopt. De Partij voor Wilders ook, maar deze is in een partijprogramma aangezet. D66. Kijk. Uiteraard, logisch natuurlijk. Toch? Ja, zeker. Marco Werde, oei, naar plaats 4. De laatste vraag van deze ronde, van dit blokje, Jo. Ook 1 en Pantaloni-kartel zitten heel dicht bijeen, hè? Dus, ja. Ja. Paul, ik krijg een appje binnen. Accepteert de kleine mensen ook bitcoins? Nee. Niet? Nee. Oké, helaas. Nou, de laatste vraag van dit blok. Wat er wel bij zeggen, hok eindigt Tim Zegveld. Tim, je moet eerst eindigen. Wil je de prijs ook echt krijgen? Ik heb in het begin uitgelacht. Dat is 2 of 3. Doe je niet met hem de prijs omdat je al een prijs gewonnen hebt. Dus je staat wel dicht bij elkaar, dus hoe sneller dat je antwoordt, nou goed, hoe meer kans dat je hebt. Ik kumt je. In welke stad hebben Willem, Alexander en Maxima elkaar ontmoet? Zijn het Barcelona, Sevilla, Coruña of Porto? Geweldige stad trouwens. Welke stad? Het antwoord is een geweldige stad. Spannend, een paar puntjes uit Ja. dus dat kan alle kanten op. Het week is maar Duro, weet er ook het gespeeld. Sevilla. Ja. Knap, dat de mensen het weten. Ik heb je eindstand, ronde 2. Op plaats 3. Marika Hermans. Wat zie je? Oh, goed. Dat is goed. Gewonnen. Heb je gewonnen? Ja, we daar. Kan niet anders. Dus. Oké. Oké, ja. Op plaats 2 was Pantaloni Kartel. Alweer een winnaar. Tjie, met de prijzen, Rick, denk ik dat wij elke keer op vakantie kennen. Ja, die kon ik vanuit. Zo kon ik vanuit. Ja, dat motto is wel... Tim Zegveld, ik vind het wel knap trouwens. Ja, ik ook. Je Ja, wint je het prachtige vogelhuis, dat zit achter Paul. Ja, dan kun je flink vogelen. Juist. Ja, Even kijken. De bon van Bollen is voor Pantaloni Kartel. Bon van 25 euro. En plaats 3, de wekradio is voor Marika Hermans. Jullie werden er weer allemaal uitgegooid, dus je moet eigenlijk weer opnieuw inloggen. We nemen weer een pauze van een minuut of 10. En dan gaan we beginnen aan blok 3. Tot zo allemaal. Hoi. Tot zo.
Ja, daar zijn we weer. Hey, goeie avond allemaal. Ik zie dat iedereen ook heel attent aan het kijken is en gelukkig, hè, want het is ook een fijne avondje en dit is ook wat mooie tegenwoordig anders op een zaterdagavond. Ja, zaterdagavond, stapavondje, hè, toch de belangrijkste stapavond van de week, hè, voor iedereen, jong en oud. Hè, zeker, hè, als je jong ziet, ga je elke zaterdag volle bak op stap. Ja, zeker als kastelein mis je dat natuurlijk. Hè. Dan mis je het op stap gaan, mis je mensen. En dan denk je wel eens, Scott Pino, hoe was het alweer dat je op de zaterdagavond met z'n allen op stap ging en de chique Karl aan de bar huurde. Ja, we willen toch nog heel even meenemen, het ligt wel in een lang of in een ver verleden. We willen even meenemen in een lekkere, dikke bartalk. Ik vind dat gewoon geweldig. We hebben het iets uitgezonden, maar dat is bijna zeggen op vele verzoek willen we dit nog even jullie niet onthooien op een zaterdagse stapavond. Geniet ervan, wij doen het wel in ieder geval. Ja, met Rick en Leon Bijensen en Peun en Maartje Smolaas en Ivan Hendricks. Ik vreet toen nog met Angela Franke. Ging me door heen. Weet je aangehaald of helemaal niet? We hadden genoeg met gelijkspel. En met hun had een eigen scheidsrechter, dus dat ging er al op. Dus de eerste wedstrijd was rijden met een zegelringkoutje, bollen zo vol op zijn kop. Zo'n snee in de kop, ja, hartstikke druk. En ik vloog er mij tussen en ik ga dat dicht pakken en de witte mij, iedereen mij weg en behalve ik stond daar. Ja, en dadelijk, wacht maar, ik zat helemaal bloot en stamde op mijn rug, maar ik ga hem zo vast. Hè. Ik zeg, ja, wie haalt het stand? Ik zeg, wie haalt dat deze kreeg, ja. Want hij doerde in zijn ogen al. Dan, ik buitje hem toch een paar keer en dadelijk, dat publiek stond allemaal zo en dadelijk na de wedstrijd, dan wacht maar eens, dan pakken we nog, ja. Ik zeg, als je me even de gelegenheid geeft voor me te douchen, ik zeg, dan ben ik zo boete. Kom boete later en stond geen nooit meer, alleen die van ons. Dat was wel lachen. Ik weet toch dat ik een vel heb gemaakt. Al voetbal nog 100 jaar, dan die kreeg je niet ingehaald. Meer of middel dan doelend gemaakt? Meer. Daar heb ik mijn quiz op verloren, de voetbalquiz. Alleen op veldje en in de zaal, dan zit ik, heb ik maar een paar jaar gedaan, daar heb ik er ook zeker zo'n bal gemaakt. Jacques, maar je woont al zo lang in Nijweert, heb je ook eens een glaas gehad met een vrouw uit Nijweert? Ja, zat. Ja, was het? Ja, dat was hij toevallig ook nog bij de winst en die leerde kennen en dan zit ze van gooi met naar Mechelen. Ja, is goed. Dus ja, nog wat gedronken en wat gegeten hebben en toevallig ook nog over de brug keer en ik was al een beetje zeer ziek. Maar van de liefde doe je alles. Hè. Dus tot deze. Ja, zit tegen mij. Geen botje. Wel, een beetje stil zijn. Ontspannen liggen al te slopen. Ik zeg ja. Zeg dan als je maar naar boven komt. Ja, zit ze van. We hebben een bungalow. Jacques, en de vriendin uit Zumeren, wat is het daar eigenlijk van geworden? Weet je nog even doen? Ja, dat weet ik aan het sluis 11:30. Ja, dat was goed. Dan ik vriend een paar maanden mee en dat Frans vertelde, was hij nou trouwens bij de scheur, was het iets beter als toen bij de winst nog niet vanaf, maar het ging erom van, die vertelde alles wat er was toen nog guiltiet. Word ik gespaard, jij en alles en ja, hij had nooit gezegd, ja, ik was nog geen 16, maar ik had toen al een bron, maar ik met Brummer gereden en ook kennis gemaakt, je moeder, ja, wat wil je drinken, koffie of thee? Ja, ik zei, doe maar koffie. Ja, dus een stuk cake of een stuk fly, ja, ik zeg, dit maar een stukje cake is goed. En ik dan nooit, vroeg niet 2 glazen of 5 had,
Het eerste wat ze zag. Maar die vriendin die heeft me al alles verteld wat ze gespaard zijn. En dan hoor je het eerst wat vroeg van, en Jacques, wat heb je al gespaard? Ik zeg 10.000 gulden. Zo zit het. En de dochter nu, zeg ja, die heeft er al bijgeteld. Week erop, later was het. Ging soms door, zat er een heel te gooien met de beren. Ik zeg jongens, breng maar aan een paar beren, ik kon kijken, want we waren al op zijn naad. Ik zeg, gewoon op uw kiektoren, als zijn weer berengoed, ik gooi dat wel even in de gaten. Ja, en dan zag ze een grote knuift. Ik ertussen naar het publiek gevlogen en ik houd me op petje, de gendarme er gang bij, kwam daar met zijn cupmakelaar aan. En wel manneke, mijn boete komen en ja, die hond gaat, als je nog één gekke beweging maakt, dan gaat die hond bijten. Ik zeg, alleen manneke, ik zeg die hond doet helemaal niks. En let maar op. En, maar ik ga zelf ook hun afgerecht, en ik pak de hond zo bij zijn oren en ik golf hem van de grond af en ik kus hem vol op zijn bak. En de gendarme, denk ik, slim. Ik ga maar weer naar binnen, zag ik tegen weg. Wat een ongelukkig was dat toen. Maar de hond vol, alleen manneke, die gaat zo bijten. We worden met het team kampioen en dan gingen we naar Antwerpen neer. Door Kroegenhaven kom er op een gegeven moment, ja, een beetje rondleiding gehad. Maar er stond, aan de vuurkant stond er, ja, dat was een beetje zo'n ronde koepel. Maar daar stond de rukplaats, gingen we op daar binnenhof weer een rukplaats op zo. Ja, verhalen zo en ja. Toen gingen we later zo'n kroeg, zo'n jodenkruisje binnen. Nou, echt niet normaal. Geestje was een knokenzaad. Wat doet hij? Had hij daar Antwerpen, Anderlecht tegen, ja, nog een of andere club. En die had daar zo'n groot krietbord. En hij is allemaal namen opgezet. Voor te poelen. En wat deed hij, Geest? Veegt alles uit. PC-kampioenen! PC-kampioenen! Hij had alles uitgeveegd, ja. Weddenschap, volgens mij, ja. Kon je een prijs met winnen. En dan heb ik echt alles wat zus, wat... nee, volgens mij Leon Beyer zit alles. Ja, nee, Leon, hij ook een gedeelte, maar het meeste, echt ongelooflijk, was dan een Jodenkruis, maar ja, dat ding bij me liggen, ja. PC-kampioen. Was wel geweldig. Dan moet je knippen kijken. Ja, waar is het ook? Nano, Rick, Kees, Frans. Ja, wat denk ik. Hey, doe maar een andere vraag hier met de Ja, dat was geweldig toch? Jackie de King Jansen met geweldige verhalen aan de bar. Dat is gewoon dus altijd genieten. Soms een tikkeltje aan de kant en denk ik, nou, maar wel altijd geweldig. Jackie, dankjewel voor deze bijdrage. 100%. Ja, dan gaan we dan nog even een paar foto's kijken. Dus stuurt je foto's door alsjeblieft. Daarna gaan we beginnen aan blok 3. Ik ga nog de pincode geven, waar je weer mijn kindje inloggen. Gewoon bij de mensen die net niet hebben mee kunnen doen door een vertraging of een foutje. Ik weet niet hoe, dat die nou wel mee kunnen doen. Tuurlijk. Even kijken. Simone Michiels, hallo. De pincode is 699233. Ik stel hem er even op. 699233. Dan kun je mij inloggen. Gaan nog een paar foto's komen, Harold. Stuur de foto's door. Kijk, Jeroen is hier weer. Ja. De zondag heb ik er wel uitgefietst, Paul. Ik blijf erbij. Ja, maar ja, dat zit dan misschien niet zo. Ja, dat zit misschien nog om, dat klopt.
Gitaar. Randje. Team Bloemers. Oh, stuurt er nog één door. Stuur er alsjeblieft in kan komen, ik volg mijn dochters. Frietje Groen, Frietje Oorlog. Pantaloni kartel, uit Lijveren, gewoon me doorsturen. Joep Pelzer. Nou, even kijken. Nou, dat doen er inmiddels al wat meer dan 130 mei. Dat is niet groot vroeg. Kijk eens hier. Kijk, Sarah ja. Sofietje, hallo, hallo dames. Veel plezier, groetjes aan mama. Oeh, Stefan Reiners met zijn flinke rally, komt je ook door. Moeten nog 30 teams zich opgeven. Nog 4 minuten mensen, dan gaan we beginnen. Een paar foto's doorsturen. Mooie hond. Even kijken. Code 699-233. Ja, zal de code nog een keer zeggen? 699-233. Dus log ze in voor de laatste ronde van onze quiz. De meesten hebben zich inderdaad al ingelogd. Ongeveer 20. Hallo Sarah Sofietje. Ja. Foto's kun je ook nog altijd Stuur de foto's door, dames en heren. Kijk, zijn de winnaars. Ja. Kijk, dat is niks steuten. Kijk, misschien dat jullie dan snappen wat ik bedoel met, ja, dat kapper toch al. Kijk eens, ja, inderdaad, dat is Nicky. Wel 2 mooie dames, vraagt dadelijk weer. Dan vroeg je hem. Hoppa. Kijk eens, Eerste 2 dames, mooie dames. ja. Pincode Wouter 699. 147 doen er al mee. Ja. Wilhelmina 08, zou dat Jay zijn, denk je? Had je gehoord? Jano Wilhelmina? Nee. Nee, Oh, niet gehoord? nee. Ja. Leuke transfer, moet ik zeggen. Niet wel verdiend, ja. Joren presteren we weer veel, ja. Ja, Paul, die moet je hebben, die foto. Daar komt je vooruit. Zullen we... Ja, nog 1 minuut fout zit er nou. Ga je nog En een nog, nog 6 mensen die zich moeten aanmelden. Ik heb nog 1 minuutje tijd. Ja, want het is... Nu zijn er 2 mensen, dus we... Ja. Ja? We beginnen weer? Ronde 3. Ronde 3. Even kijken waar we met gaan starten. Dat is de categorie aardrijkskunde. Ik durf het niet te zeggen, maar dat zal Tim Zegveld toch niet weer gaan winnen. Ja, de kans zit er natuurlijk wel in. De kans zit er dik in. Ja. Even kijken. Start er maar. Ja. Ronde 3. 158. Even kijken. Ja.
We gaan beginnen. Quito is de hoogste hoofdstad ter wereld. In welk land ligt deze stad? Is dat Ecuador, Venezuela, Bolivia of Frans-Guyana? Speelt je internationale ploeg ook altijd wedstrijden bij het voetballen? En Is dat dat hebben zo? ze altijd een royaal Oké. voordeel. Dat zijn tegenstanders ook altijd heel verschrikt voor. Serieus. Waarom? Omdat het zo goed lijkt, zeg je, anger lukt, vochtigheid zit. Ik dacht dat het Bolivia was, maar goed, jij zegt Ecuador. Ja, zeker. Ja. Oké, dat wist ik niet. Maar echt hebben we maar gehoord. Dank je Paul voor de... Wouter Swinger. Kijk, Wouter Swinger. Ja. Stefan Hermans, wist hem ook. Als je de staten van Amerika alfabetisch oplijst, welke staat is dan de laatste? En let op de instinker. Tennessee, Virginia, Washington of Wyoming. Je hebt gewoon een kortstondige relatie in Amerika gehad, Paul. Toch? Ja. Hoe kwam die vandaan? Uit San Francisco. Ja? Ja, die was voetbalschool mooi gekregen, hè? Ja. Ja. Sta ik toch. En dan scoorde ik het 4 keer tegen Spanningen met die voetbalschool. Weet je dat nog? Ja, dat Was je weer? Ja goed, we hebben het antwoord, maar daar wil ik wel even binnen gaan. Daar je de krant gaat, je ziet als eerste, moet ik het goed zeggen? Als eerste speler in de A-jeugd in Limburg ga je de krant gehaald. Omdat je 4 keer scoorde tegen Panningen. Dat is bizar toen, hè? Ja, dan was je als simpele back stond die er achter me aan te Linksback, draven. ja, dat klopt, linksback. Hebben we wel volle werk opgeknapt voor rug? Stond die er achter me aan te draven. Ja, natuurlijk, natuurlijk. Kun je een beetje respect doen. Nou, dat was hoogst irritant dat je achter me aan stond. Ja, dat... ja, dat waren mooie tijden. Ja. Vervolgens vorige wedstrijd had je er nog een meer die eindig geweest. Ja, toen ben ik geblesseerd geraakt. Oh ja, dat is wel een blessurewedstrijd. Ja, ben je nog? Okay. Ja. Kuitbeen gebroken of scheenbeen gebroken? Wat zeg je dus? Mijn echt. Echt gebroken. Ja. Van die relatie uit Amerika. Ja, die, dat ja, oké. De volgende vraag. De eerste van de stand kijken. Oh, Stefan Hermans. Daar werd je ook wel. Kanielke, Zonger Nelis, Go. Oh. Wat is qua bevolking na Parijs de grootste stad van Frankrijk? Lyon, Marseille, Metz, Strasbourg. Volgens mij is Ronald Velings en Maurice Bongers destijds nog eens een Nederlands elftalwedstrijd over kijken. Kun je het nog herinneren? Ja. WK. Met Pascal Hansen. Argeneuntje, Pascal Hansen inderdaad. Ja. En de auto van Maurice Bongers, daar weet ik nog, Zonger Erko. Nederland tegen, weet je dat nog? Frankrijk niet, of niet? Ja, was dat niet Nederland-Argentinië? Volgens mij niet. Maar het was wel een beetje af, dus dat kan, weet ik niet meer. Marseille was dat. Stefan Hermans blijft het gewoon doen. Wat is de officiële taal van Angola? Is dat Engels, Portugees, Spaans of Swahili? Altijd gemeend dat het een Franse kolonie was. Ja? Ja. Ja, dan heb ik er ook één foto hebben, toch? Het is meisje goed, ja. De rangmerk in is het wel opzichtbaar. Meisje mensen hebben maar gehoord. Oh. Greneelke. Ja, ik zou dat zien. Dat zou zo mijn familie moeten zien. Ja? Vraag 4. Wat is de munteenheid van Polen? De zloty, de marek, de dinar of de pesos? Ik denk dat we er veel gehoord hebben, denk je? Ja, dat denk ik. Ja. Makkelijke vraag. Ga jij gemaakt trouwens. En wat vind ik tegenvallen? Joep Pelzer. Toch? Vorige quiz, constant is de top 10 dan nou. Ja. En kan dat denk je? Ja. Heb jij door Nick? Nee, toch? Ja, familie Willems hebben we net over rijden. Ook, ja, familie Willems, ja. Slotty was het goeie antwoord. Ja, hij heeft me gehoord, hè? Ja. Oh. Familie Willems. Ja, over maar te zeggen. Peter en Likke, halfpaard, kom ja. ons bovendrijven. Ja. Applaus, Peter en Likke. Welke boom zit op de vlag van Canada?
staat de willig, de eik, de beuk of de esdoorn. Geef eens mensen op de foto, Paul, weet je dat? Wie is dat? Dat is een voetballer die uitkomt voor Canada. Oud Feyenoorder. Niet Rende Samuel? Nee. Nee. Ja, zo'n Canadees toch? Ja, klopt. Oud Frankfurt. Oh, Gusman. Ja, ik weet het Ja. inderdaad. Esdoorn. Meeste mensen hebben gehoord. Ja. Vangert er iets? Ja, je familie gaat hem lief. En Pieter Riek is in de goed ge... In de Ruud? Ja. Oh, dat is ook niet. Wat is de hoofdgelegen hoofdstad van Europa? Lissabon, Madrid, Athene of Helsinki? Je hebt wel eens een klein Europees succesje gehad, toch? Dat was Madrid. Kijk eens. Wat een verschuivingen komen nou, toch zou je zeggen. Kijk. Oh, kut Feyenoord weer. Had hij toch veel algemene kennis, blik wel. Antaloni-kartel ook weer. In welk land vind je de snelste passagierstrein ter wereld? Ja. Dat is de stad dus. Ik heb het land opgeschreven, het is de stad. Peking, Bangkok, Nicosia of New York? Het was Peking. Wat is de hoofdstad van Marokko? Is het Fes, Meknes, Marrakesh of Rabat? Het zijn alle 4 koningssteden, maar één is de hoofdstad. Knap hè? Op een MTRO geleerd, Ja, ook. ja. Goeie antwoord was Rabat. Rabat, ja. Geen verandering. In welk Europees land spelen de meeste veldslagen af? Was dat Spanje, België, Griekenland of Finland? Dat is het land van oud-deelnemer Robbie Harts, België. Daarmee kom je einde aan de eerste 10 vragen van ronde 3 van blok 3. Dan gaan we even kijken. Stefan Hermans, ik vind het toch knap hier. Naart. 2 bier. Ja, dat zou wel netjes zijn. Hè? U wel eens. Oh. Paulus, kies je aan de beurt. De tweede categorie, even kijken welke categorie dat is. Wetenschap en technologie. Paul, uw beurt. Nooit of Stefan het kan volhouden. Wanneer kunnen we even ophouden? Dit is, sorry, dit is de ronde muziek. Het giet erom, voordat jullie doen dit fragment. Wat is de eerste zin wat het nummer mee begint? Ja? Dus wat is de eerste zin van dit nummer? Dus moet je eerste zin van het nummer, wat begint je het nummer mee? How long must we sing this song?
broken bottles under children's feet. I can't believe the news today. It's getting better. I can't believe the news today. Denk je nog even? Ja, doe je niet. Gaan we even kijken naar de stand. Kijk. Harold, kan het volgende filmpje komen? Ja? Wil je eerder het filmpje? Huren de deelnemers ook het... Welk filmpje? Zullen we stopzetten, de geluid? Alsjeblieft. Stop. Dankjewel. De volgende vraag. Ik heb weer de eerste zin van dit nummer. Dus welke zin is het eerste van dit nummer? De meesten hebben weer gehoord zitten zien. Kut Feyenoord zit eerste. De volgende. Oké, we gaan weer op zoek naar de eerste zin van dit nummer. Hazes, code artiest. De meesten hebben hem gehoord. Daphne en Rolf stond bovenaan. De volgende. Wederom de eerste zin van dit nummer. Welke was dit? Dan komt je nou met een goede antwoord. You were working as a waitress in a cocktail bar. Bart Pulver, kijk. Nummer van de Bos. Wim kent dit nummer niet. Altijd weer even zoeken naar de eerste zin. Ja. Dit is een goede antwoord. Schoense nummer denk ik. Een van de schoense nummers van, ja. Weet je welk? Ja, ik heb het vanaf de muziek Ribbert, ja. Nou. Goed zeggen. Ja, laatste nummer van Ajax. Ajax, ja. Kent je inderdaad een grote invloed gehad. Overigens kei leuk gemaakt allemaal. En een prachtige plaat, hè? Wat is dat weer? Ik denk dat veel mensen het weten. Ja. Ja. Hebben ook niet gered weer op jeugd, toch? Of leven niet, hè? Tuurlijk niet. Hè? Ben ik verschil.
veel mensen bekend denk ik wat het eerste nummer is. Dus ik denk dat veel mensen het gehoord hebben. Ja. Ja, heel veel. Ja. Wat vind je van Guus Meeuwis? Echt tof hè? Ja, Toffe teksten. Ja. Eens. Oeh, kut Feyenoord stijgt weer. Laatste jaar weer heel erg in opkomst. Kerk, Africa. I hear the drums echoing tonight. Ja, dat is de openingszin. Super mooi. Vorig jaar nog gezien, hè? Bosbal natuurlijk. Ja. 2 jaar geleden. 2 jaar geleden ja. alweer, ja. Dag naar Ralf. De NLS van deze ronde. Ja, welke is dit, hè? Ja, is al, denk wat moeilijker. Toch? Ik ken hem niet, hoor. Ik ken hem niet. Ja, ik denk dat het antwoord A is, maar het was antwoord B. Ja, dus. Ja. Dat is moeilijk, ik heb er geen verstand van. Had je hem geweten? Uiteraard, had je geweten, ja. Laatste van deze ronde, de muziek. Pantalon een keer weer opzetten. Jongens, ouder of zo. Ik wil net zeggen, jong en oud kennen dit nummer natuurlijk. Het wordt echt door alle leeftijdscategorieën altijd aangevraagd. Ja, heel bijzonder. Blijft ook bijzonder. Maakt ook altijd meteen een bijzondere sfeer in een café. Dus ja, het is wel het zijn moeilijke antwoorden als je het zo ziet. Ik zou ook even moeten denken als je het voor de eerste keer hoort. Maar ik denk dat het... Dat is verduidelijk toch, hè? Ja, maar je het gooie type maar weer. Dat klopt. Hobby's, kom opzetten. Dat is Matt Hoebert ook? Ja. Nu komt de categorie wetenschap en technologie. De 10 van de lessen een beetje vragen. Welke vitamine heb je tekort als je lijdt aan scheurbuik? Dit is fout ingevuld, zie ik. Nee, dat is vitamine A, B, C of D. Je hebt heel veel antwoorden. Ja, dat gaat iets fout, maar... Ik gewoon kijken. Kijk even naar de jury. Hoe kan het dat er zoveel antwoorden zijn? Geen idee. Nee. Nee, gewoon kijken. Gelukkig vang ik zo niks in de top 5. Gewoon kijken naar de volgende vraag. Noem het getal pi met 2 cijfers achter de komma. 2.14, 2.16, 3.14 of 3.16. Nee.
Sluit weer aan. Het antwoord is uiteraard 3.14. Top 5 waar je hem gooit. Vraag 3 in de NLS categorie. Welk edelmetaal is het scheikundige symbool AU? Is het goud, zilver, brons of platina? Weet niet dit. Uiteraard is dit goud. Kut Feyenoord zit bovenaan. Hoe noemen we een tweeslachtig organisme nog? Is dat prione, hermafrodiet, morfoloog of taxonoom? Zit ik antwoord die boven het bed kon of niet? Of wij het allemaal? Toch? Is dat zo weten, ja? Ja, ik heb ze opgezocht nogmaals. Maar... Maar je? Nee. Dat was de hermafrodiet. Vraag 5. Welke laag van een dampkring ligt ingesloten tussen de meosfeer en de troposfeer? Is het de stratosfeer, de ionosfeer, de atje van de sfeer of de mirosfeer? Uiteraard de stratosfeer. Dat is makkelijk. Ja, dat was een makkelijk. Ja. Dat zijn wel verschillen. Mat, hoe heb ik hem opzetten? Ja, zeker. Wil het mat zijn of je vrouw zijn? Ja, dat weet ik niet. Weet je wel. Dat is natuurlijk wel dit onderdeel. Ja, weet je. Ja, het mat goed. Ja, Oké. Vraag 6. Wat is een Fata Morgana? Een diepe droom, een zonnestelsel, een luchtspiegeling of een aardschot? Aardschok, excuus. Heb je wel eens een Fata Morgana gehad, Pa? Ja. Ja? Aardschok, ja. Next time gold, dat is de luchtspiegeling. De topverhangers niks. Vraag 7. We ademen zuurstof in, maar wat ademen we uit? Is dat koolstofdioxide, koolstofmonoxide, koolstofperoxide, koolstofamandine? Hoe twee is dit voor? Zuurstof toch? Goed zo. Ja. Dan moet je ook testen. Wat toch? Maar bezig blijven. Zeker. Koolstofdioxide. Weer geen verandering in de top. Somtijds heerlijke nootjes. In welke maateenheid wordt een beeldscherm aangeduid? Is het de voet, de yard, de centimeter of de inch? Dat is uiteraard de inch. Hebben de meesten al gehoord? Vang weer niks in de top. Gemakkelijk vragen. Voor 9 van de 10 in deze categorie. Wat geeft een gloeilamp het meeste af? Is dat licht, elektriciteit, warmte of energie? Geen grap genoeg qua gloeilamp? Nee? Oké.
Wat moet je zeggen? Nee, want dan heb je niet het goede antwoord natuurlijk. Dat klopt. Dat klopt. Dat is wel belangrijk, hè? De huidige verlichting. Is dat zo? Ja. Oké. Het was de warmte. Wat was het eerst dan? Nee, het was warmte. Hè. Nu geeft ze de lamp toch bijna geen warmte meer af. Oké. Ja, kijk, Zonger Nelis komt binnen. De laatste vraag van deze categorie. In welke stad staat de Technische Universiteit? Is dat Rotterdam, Nijmegen, Leiden of Delft? Ah, dat is een foutje. Dat is een klein foutje. Oh, stop. Het goede antwoord is Delft. Toch veel mensen het antwoord fout. Dan komen we nu bij de laatste categorie. Ik ga even kijken welke categorie dat is. Dat is de gemeente Nederweert. Altijd interessant. Interessante vraag. Ja. Vraag, absoluut. Paul, jij zit weer in de beurt. Even kijken, de Hoebies komen opzetten. Ja, ja. Plaats 3, Kut Feyenoord, Bartulfer, Hoebies, Zonger Nelis en Pantaloni Kartel. Hoebies denk ik ook in Nederweert dat ze dat ook wel veel aantal punten moeten kunnen scoren. Hè? Dus, zou je zeggen? Ja. Nou, Maar laat goed, gaan. iedereen, toch? Ja. Vraag 1 van de laatste categorie. Wat is de oppervlakte van Nederweert? Is dat 70 vierkante meter, 80 vierkante meter, 90 vierkante meter of 100 vierkante meter? Nederweert is goed, dus ja. Kun je hem uit? Ik weet het niet. 100 vierkante meter, ja, kilometer, sorry. Geen veranderingen weer? Weinig veranderingen. Oh, de volgende vraag. Welke Maastrichtenaar en inmiddels graag geziene gast bij DKW verhuisde voor de liefde van zijn leven naar Nederweert? Ai, dat moet wel een heel schoon vrouw zijn, of niet? Ja, was het Joep Pelser? Was het Lars de Wit? Was het Jimmy Broens of Wouter Parry? Heel vaak je zag wel een schoonvrouw, vind je toch? Vind je dat ook een leuke vrouw? Zeker. Ja, dan Ja. moet het echt een liefde van zijn leven Ja. zijn. Als de MBV in de steek luidt van Nijweert, dan moet het echt een geweldige vrouw zijn, toch? Ja. Maar ja, als je Nederweert coach, dan snap ik al wel dat je daar Maastricht in de steek lukt. Nou ja, Maastricht, MBV, Ja. de binnenstad, de horeca, kom op zeg. Ja. Niet? Joep Pelser? Ja. Er waren er een paar bij die Wouter Parre dachten. Ja. Maar dit is toch vroeg nog? Zeg eens even de stad van Wouter. Groningen, Schraven, volgens mij. Deel, Ja, ja. Schraven, Monde, Ja. Schraven Zand, ik weet het echt niet meer. Nou goed, Joep Pelser was Ik wist goeie zijn antwoord. achternaam ook niet meer trouwens. Wouter? Ja, Parre, dat was Oh, toch wauw, ook, ja. wauw. Was toch een vriend van u, of niet? Ja, zeker. Goeie vriendje, hoor. Goeie, ja. Het beste vriendje, hoor. Ja. Even kijken. Verandert er iets? Een veld erop, kijk. Ja, dat wist het wel natuurlijk. Dan zit je in dezelfde appgroep als Joep Pelser, dus ja. Dat is wat te verklaren. Welke politieke partij behoort niet tot de coalitie in de gemeente Nederweert momenteel? CDA, Nederweert Anders, Jan of D66? Heb je mijn foto? Nou, dat is lang geleden. Rolf Verrijen volgens mij. Ja, volgens mij een kilo of 40 geleden toch, of niet? Nee, Rolf vind ik een goed figuur. Rolf Ja. goed lichaam nou. Ja, serieus. En dan krijg je altijd mijn stem. Rolf gaat... Ja, wacht. We wachten even het antwoord af en dan gaan we er nog binnen. CDA. Ja, Niet mensen in de hebben het gehoord. coalitie, ja. We hebben een appgroepje, daar zit Rolf ook bij. We hebben de weddenschap dat Rolf of 250 of 400 stemmen moet halen. Ik hoop dat het lukt. Ik hoop dat de mensen op Rolf Verrijen gaan stemmen. De volgende vraag. Ja, kijk, zie je? Het gelijk. Millie Hoebe gaat voorwaarts. Welke bouwstijl heeft de Lambertuskerk? Is het gotiek, romaans,
barok of renaissance? Ik vind altijd dat ze een geweldige kerk hebben. Hè? Als je bij wie afkomt, dan zie je hem al gauw liggen. Dus Ja. het is wel altijd wel een beetje toeskomen. Hè? Niet dat we zo direct in de kerk zitten, maar het gebouw op zich is gewoon natuurlijk gewoon prachtig. Snelweg kun je maar zien, hè? Of zeggen, Ja. uw vrouwheid is meteen goed, Paul, is voor. Ik ga hem niet op snelweg zien, nee, voor de snelweg. Hè? Oh. Oké. Gotiek was het goeie. Vraag je iets? Ik had fijn dat we dit boven aan, dan miep ik hem je wel erbij. Hoe heet de molen in het buurtschap Krijl? Korenbloem, de Windlust, Sint-Jozef of Troeven? Ja, maar een beetje denk je inderdaad aan de straat en de dorp, dan kan je er misschien een beetje aan uit, alhoewel. Vult niet mee. Ik denk dat ik vergis. Ja. Sint-Jozef. Ja. Ja, was erg verdeeld, moet ik zeggen. Dat is leuk. Misschien verhangt er in de stand. Vuskus, ja. Maar Kurt Feyenoord. Ik het erg dat ik moet zeggen, die stond nog steeds bovenaan. Wat? Compliment. Hoe heet de voorzitter van RKSVO? Is dat Antoine Hekers, Jos de Bruin, Hans van der Boom of Naart Vaat? Ja, het komt echt een geweldige voetballer. Kunnen ze alle vier zien natuurlijk. Een echte clubman. Kunnen ze ook alle vier zien. Hans van der Boom. Juist. Ja, sinds kort is de voorzitter van Ospel. Ja. Een goeie dingetje. Zeker. Ja, kijk eens maar toe. Ja. In welke eeuw werd Nederweert van Weert gescheiden? Is dat in de 12e eeuw, de 15e eeuw, de 17e eeuw of de 18e eeuw? Heb je iets met of tegen Weert? Niks met. Nee? Nee. Oké. Nee. Ja, dat ligt dicht bij elkaar. Ja, dat ligt heel dicht bij elkaar. Het was de 15e eeuw. Er moet er op verschuiving komen, vond ik van niet. Ja. Kurt Feyenoord moet nog steeds bovenaan staan, ongelooflijk. Oh, 8 van de 10. Wat zijn de clubkleuren van Meos handbal? Blauw-wit, rood-wit, blauw-zwart of groen-zwart? Schoon erop de foto? Waarom maak ik die vraag verwacht? Kleuren zijn natuurlijk veranderd toen dat de clubs gefuseerd zijn van Ospel en van Nijweert. Ja, wat zijn de huidige kleuren? Heel dicht bij nou weer groen-zwart. Maar ik dacht dat meer mensen u Ja, weten. ja, ben ik me niet uit. Oeh, bovenaan midden spannend. Ja. De ene laatste vraag van een totale quiz. En welke afrit ligt Nederweert aan de A2? Is het de afrit 29, 39, 43 of 53? Ja, dat is een beetje het snelste denktoetje. Ja, klopt. Ja, klopt. en dan ook het goede Klopt. antwoord natuurlijk. Dat is geen makkelijke vraag. Oh, ja, nee. Afrit 39. Gewoon kijken. Kijk, je wint. Ja. Joep, als ik hem je opzetten. Ja, maar Of Peggy, ja. Ja. Vuskus, Rubies of Kurt Feyenoord. Even kijken. Dan komen we nu bij de laatste vraag van de hele quiz. Ja goed, we kunnen het zien.
We gaan hem stellen. Welke politieke partij kreeg de meeste zetels tijdens de gemeenteraadsverkiezingen in 2018? Was dat Nederland Anders, het Jan, het D66 of het CDA? Dit zit hem beter toch? Of de rode blouse. De meeste zetels tijdens de laatste gemeenteraadsverkiezingen. Ja. Het CDA. Dicht bij elkaar. Ja. Even bedankt. We gaan kijken. Het podium van deel 3. Op nummer 3. De Matt Ruby. Fuskes en de winnaar. Dat echt heel fijn of het niet. Het zal toch niet worden. Ja, dat was Tim Zegveld meer te bekennen in deze ronde. Ja, maar ja, die 2 keer gewonnen. Nou ja, dan kun je wel lauwe rusten. Ja. Even kijken. Zullen we een biertje, Harold? Ja. De uitslag van het laatste blok. Kurt Feyenoord, dat is, als ik het goed heb, Ad van Brussel, heeft gewonnen. Ad, jullie winnen de tapasplank van Cafetaria Dinch. Wuskes, ik weet even niet wie het is, maar je begon het opzoeken. Je hebt het huidverzorgingspakket gewonnen. Van Kijk op Huid, uiteraard. En Matt Hoebe had je wekkerradio gewonnen van Tiddemans. Ah, dat kun je goed verpassen, Matt. Anders zul je nooit verslopen. Stop je zich altijd nou, toch? Nee. Mensen, geef ons alsjeblieft 10 tot 15 minuten. Wij gaan nu de scores allemaal optellen van de 3 rondes. En wij komen tot de eerste 10 prijswinnaars. Buiten de 3 rondewinnaars. Heb even geduld, alsjeblieft. We komen binnen 10, 15 minuutjes bij je terug. Met de nummers 1 tot en met 10. Tot zo. Goeds was alles beter, goeds was alles goed. Je kost gewoon gaan stappen en ik had er ongemoed. Maar nou met de corona toesten is te vies. En gooi je toch op stap, kreeg je hebel met de vlies. Door de stress gedreven kreeg Paul een heel goed plan. Je kunt je online gaan drinken, wat dunkt je daar nou van? En dus alles wordt weer beter, dus alles wordt weer goed. Je kunt je online gaan stappen en ik had er ongemoed. Dus goot je erin drinken, probeer je het op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als bij online de winst. Dus goot je erin drinken, probeer je het op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als bij online de winst.
Hoedsma is alles beter, hoedsma is alles goed. Je kost gewoon gaan stappen en ik had er ongemoed. Maar nou met de corona toezien is te wies. En gooi je toch op stap, krijg je hebel met de pries. Door de stress gedreven kreeg Paul een heel goed plan. Je kunt online gaan drinken, wat dunkt je daar nou van? En dus alles wordt weer beter, dus alles wordt weer goed. Je kunt online gaan stappen en ik had er ongemoed. Dus goot je erin en drinken, probeer je het op z'n minst. Het is nergens zo gezellig als bij online de winst. Dus goot je erin en drinken, probeer je het op z'n minst. Het is nergens zo gezellig als bij online de winst. Hertje van Nieuwierstje, den caféken o zo klein. Daar kunnen wij tamboren en zwetsen ongerijn. Heren schoten soepen, de mensen zijn tevreden. En daarom zijn wij met de vaste avond allemaal heen. Ja, komt je een drinken, probeer je het op z'n minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je een drinken, probeer je het op z'n minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. De balk stiert op knappen, maar wil je toch al lang. Kom je allemaal naar binnen en zit je vooral niet bang. Want als de zaak ineens stort is carnaval voorbij. Maar knappen doet er niet en daarom zien wij nou nog geen. Ja, komt je een drinken, probeer je het op z'n minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je een drinken, probeer je het op z'n minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. De spaarkastij is leeg, de beurzen zijn weer goed gevuld. En na een glaas of tig wordt er weer duchtig wat geluld. Van gooi je mij nou hier, de taxi stiert al voor de deur. Nee, laat me nou maar heen en houd je op met het gezeur. Ja, komt je een drinken, probeer je het op z'n minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je een drinken, probeer je het op z'n minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Welkom terug allemaal. Voordat we beginnen met de prijsuitreiking willen we nog een paar mensen bedanken. Zoals dat altijd gebeurt natuurlijk. Allereerst de adverteerders. Zonder jullie zou dit niet mogelijk zijn geweest. We hebben 40 prijzen, 41 prijzen zelfs. Ik ben heel dankbaar voor. Harold, jij bedankt voor alles. Dat was veel werk Alweer, ja. Alweer voor de zoveelste keer. Uiteraard ook Kevin van Nederweert 24. Neeltje van de Kleine Winst. Daan van de Kleine Winst. De rest van het personeel van de Kleine Winst. Mijn dochter Tessa die heeft geholpen met de vragen, dankjewel. En dan gaan we nu beginnen aan de dokters met het inpakken. Andere dokters, dankjewel voor het inpakken, Sarah en Sophie, dankjewel. Even kijken. Ja, de prijzen, hè? Is toch, prijzen, inderdaad. Ja. Nog een keer de winnaars van de categorieën. De mini friteuse is gewonnen door Hok 1. Tim Zegveld volgens mij. Zeker. Toch? Ja. Een zonnesessie van Sunny Days. Gewonnen door Kurt Feyenoord. Af van Brussel. Wekker Radio is gewonnen door Stefan Hermans. Dan het uurtjeblok. Het Vogelhuis. Met allerlei extra artikelen. Wederom gewonnen door Hok 1. De Bon van Bolle is gewonnen door Pantaloni Kartel.
De wekkerradio is gewonnen door Marieke Hermans. Blok 3, de tapasplank van Cafetaria Dinch. Foutje aan de creëerte mensen. Is gewonnen door Kurt Feyenoord. Het huidverzorgingspakket van Kijk op Huid is gewonnen door de Vuskes. En de wekkerradio van blok 3 is gewonnen door Matt Hoebe. Dan nou de totaalstand. Zet er even bij, we hebben nog 20 prijzen te vergeven. Die doen we random uitdelen. Het werd merken gelood. Je krijgt het komende week te zien op Nederweert 24. Dat zijn alle 20 prijswinnaars op. De mensen die de prijs hebben gehad, door niet meer met. De rest kan wel winnen. Wil je de prijs kunt ophalen, dat komt je ook te staan op Nederweert 24. Ik heb even geduid, maar dat zal uiterlijk maandag erop komen te staan. Nou, de totaal uitslag. Op nummer 10, en dan moet ik even de prijs erbij pakken. Dat heb ik nou niet. Even kijken, mensen. Ja. Haal bij de hand. Op nummer 10, dat is Zonger Nelis. Die heeft gewonnen een bon van Carwash ter waarde van 1850. Kun je auto geweldig schoon op te maken. Op nummer 9, Vuskes. Het zijn 2 Duitse vleeschotels. Op nummer 8, ja, dat is toeval hier, ik zie het nou. Is Jeroen van der Wallen heeft dit gewonnen. De neef 2B. McDonald's. Nou, kijk, ja, dat is toch geweldig. Jeroen nummer 8. Ja, dat en tot merken dan, denk ik al, Jeroen. Op nummer 7, Paul, jij mocht je prijzen voorlezen. Nummer 7, Thijs. Ik denk dat het Thijs Doeven is. Mijn collega hebben weer velden, ja. Wat heeft hij gewonnen, Paul? Nummer 7. Een onderhoudsbeurt van de fiets, hè, bij Rob Scheurs. Uiteraard. Ter waarde van 44 euro, Thijs. Jij bent een fietsliefhebber, dus dat komt goed uit, denk ik. En de burg zal dekker een onderhoudsbeurt nodig hebben, dus dat is ideaal, toch? Thijs. Thijs, ja. Op nummer 6. Pantaloni Kartel, wat hebben die gewonnen, Paul? Ja, van Expert en JBL speaker. Ter waarde van 46 euro volgens mij. Okay. Leuke prijs. Nummer 5, een trouwe deelnemster, moet ik zeggen. Van de vaderrij nooit verloren met tennissen. Mout van Werden, wat hebben die gewonnen? Ja, een armband van Miola. Leuk, voor een vrouw. Het is ook een armband voor een vrouw. Dat is wel makkelijk dan. Ja. Ja. Op plaats 4, Marieke Hermans. Die heeft de wenskaarten gewonnen. Dat waren nog 50 euro, netjes toch? Ja. Op plaats 3, Stefan Hermans. Wat heeft hij gewonnen? Ja, ik denk dat dat voor dit jaar wat werd. Dat is een badjas. Nee, dat is een herenbadjas zelfs. Oh, is een herenbadjas? Ja, zeker. Dat is niet voor dit jaar. Stefan zelf, Stefan. Ja. De waarde van, qua waarde is dat de grootste prijs. De waarde van 120 euro. Ja. Stefan, top. Ja, ik vind het heel erg om te zeggen, Paul, jij mocht je opnemen wie mijn plek 2 heeft gewonnen. Dat is, ja, Kurt Feyenoord. Ja, ik zeg het niet meer. Oké, zeg het niet meer. Wat hebben die gewonnen? En welkom analyse van? Treedbehandeling van Veel Uniek, Simone Michiels. Mooie waarde prijs, van 100 euro. Ad, jij ziet er zelf goed uit, dus ik zou jouw vriendin laten gaan. Geweldige prijs. En nummer 1, ja, ook een vaste deelnemer. Je hebt 2 rondes gewonnen, dus ja goed, hij verdient je ook om de overalprijs te winnen. Ja. Dat is boeks allemaal reis bij hem. Is Tim Zegveld. Wat heeft hij gewonnen, Paul? Fridays Unlimited. Het waren 45 euro. Ja, bij Kleine Winsten. Voor hoeveel personen? 2 personen. Ja, kijk eens, Tim. Proficiat. Proficiat allemaal. Mooie prijzen, leuke quiz. Dankjewel allemaal. Tot de volgende keer. Dankjewel voor de deelname. Dank je. Hoi hoi. Hoi hoi.